om een plakker in te nemen. De polshouders, de etters en iedereen die mij jongen van hun maaikast wil. Graag je plakker opzoeken, zodat we ik van start gaan kunnen met deze wedstrijd. Alweer de jochende eerste klas wedstrijd. Zonde eigenlijk voor de opening, maar goed is het dus, het seizoengestelde, eigenlijk tropisch warm, warme temperaturen hebben hier in Boekenpost, maar het is in elk geval droog en kun je hier hopelijk een mooie lepperij kun je hier van u krijgen. Er zit nog wat een sequentie, dus ik hoop dat de leppers daar net de volle lijst van hen zullen, maar in het algemeen lekkere omstandigheden. We hebben een wijziging op het programma of iemand die er van u net is. En dat is namelijk Auke Jan Jilderda bij de mixklasse. Hem kunnen we troststrepen. Hij doet van u net mooi. En de rest, zat het zo hier dat wij het weten. Binnen gewoon compleet. En stiet iedereen op de list dat hij er dan ook is. Bij de junioren een iets lietse groepje. Maar voor de rest in de groepen aardig compleet. Goeie jong, van harte welkom vanuit een stralend boetenpost voor Velia-wedstrijd nummer 9 van dit seizoen. Ik zit hier together met Hannes Carrion. Hannes, een hagel naar je accommodatie hier in Boetenpost. Naar je sconsen, alles ompakt. Wat is die eerste indruk? Ja, super. Ik krijg alweer nog om te leppen. Hey, het ziet er echt fantastisch uit. Als naar deze sconsen, ze hadden de maximale hichte onhouden. Het is vergelijkbaar met de afdeling het Heidenskip Jerk. Nou, dat ben ik topaccommodaties. Dus, en Driels, hè? En Driels en Burgum, denk ik echt. Dus ik ben 3 sconsen die heel erg op een kolietje. Dus de leppers die zullen het een beetje ongeveer als een thuiskomers. En dat is denk ik voor de soort leppers wel een voordeel. Ja, en het is eindelijk een keer simmer in Friesland, ja. Want de temperatuur is gunstig, het ziltje skint en de wind die er is, die gaan ze ook nog in, hè? Ja, dat zijn er nog. Krijgt al die pols kan wel 30 centimeter verder in het water zijn sommige al. Dus ik ben heel benieuwd wat het 400 doet. Het is wel bij deze accommodatie dat ze nog, vooral de beginnende groep, die had nog wel wat last van de zinnen bij het inspringen. Nou, vooral met de wind in de regen kan dat soms wel een beetje lastig wezen. Je begint hurren te rennen, dus je moet er nog scherper wezen op die insprong. Dus ik ben benieuwd hoe dit de eerste ronde uit zal pakken. Maar de omstandigheden voor wat zoek kennen, ben ik gewoon optimaal. Nou, we vallen met een noos in de boeter, want dit is een van de meest opvallende leppers dit seizoen. Sietse Lefferts. Hij springt hier dus Joert in zijn thuisplak. Eerst even gaan we naar de famkes. Noah de Boer. Sure, dat lijkt er gelijk heel goed op. Ik get een beetje scheef, maar... De 3 ging weer al. Ja. En Noah de Boer is de dame in vorm, want ik denk dat zij de laatste 3 of 4 wedstrijden won. Nou, Sietse Lefferts. Het kanon van Boetenpost. Ja. Kan die voordadelijk hier wat del zetten? Ja, een hele crazy openingssprong. Want hij gaat oer die centimeter, roem oer die centimeter. Ja, heel degelijke beginsprong. Brengt u eens bij de senioren, bij Jasper Henstra. Ja, die pols die staat stil. En dit lijkt een heel goede sprong te worden. Maar hij gaat
te scheef. En dat is vanuit onze positie een beetje lastig zien, hè. Maar het liep wie een driegende sprong. Alle draaien. Wist zich zo'n record te evenaren lijst en dus net correct het film. Ja, en wat smiet het hier jong op, jongens? Want als die schans inderdaad nevens het model van Driels en het Heidenskip bouwd is, we weten dat in het Heidenskip al een weekend een nij Friesk juniorenrecord leert is, 21,20 meter. Germ Terpstra, hij komt aanstaan in actie. Ja, als die vorm nou al snel heeft en Ja. dat zo'n dus gelijkwaardige schans wezen maar dan kunnen we de borst maar net maken, denk ik. Ja, en bij die 21-20 liep het ik nog wel alsof er, maar er zit nog steeds wel rek in. Dus ik denk dat er nog wel richting de 21 heel kan op dit moment. Als er de pols op hetzelfde plak had. Dus ik denk het zien. Dus die hebben weer 3 nieuwe mensen op de skansen. We beginnen altijd de 4 wedstrijden met de categorie famkes, bij de categorie jongens en de categorie mixklasse. En in die mixklasse zitten de senioren B, zeg maar, en de junioren B. Ja. Dus die krijgt net in de topklasse zitten. Maar ja, dat zijn toch de klassen die het onder doortikje. Maar hier bij de famkes, daar zullen we de Frieske trui. Ja. Regerend Friesk kampioene Sanne Boustra. Ze komt van Reerduzen. Zij stiert nog heel tijd op kop in het klassement. Maar de druk van Noah de Boer die groeit per wedstrijd. Daar komt Sanne maar door in. En dit liep het op zich gelijk goed, maar de pols draait zelf als bij Noah gelijk van haar kant wat naar rechts. En ja, dan is de sprong eigenlijk verlengd. Dat wist ze zelf weg. Dus dit is net een geweldige start voor Sanne Boustra. Middelste batten. Zullen we naar Riemer Sielstra. Ja, dat wie in de jeugd altijd de grote concurrent van Sietse Lefferts. Nou, hij blijft er nou een lietsbietje bij achter. Is debutant in de eerste klasse. En zocht dat zijn concurrent Sietse Lefferts de wedstrijd iepende met Santje 82. Dus leidt 4 op kop voorlopig. Maar Riemer Sielstra is de man die erom zit te komen. Daar zeggen we Boe Mestert van Snits. Ja. En ja, Boe die ziet er iets te vlak in en dan is zo'n sprong is dan samen naar de overkant. Voordat je er erg in gaat, dan ben je al in zo'n ber. Ja, clubgenoten, hè? Beide mannen springen van Driels. Ja. En dus kennen de meters en de harkers het zandbed weer vlak meidje. Wat de digitale apparatuur de afstand inlezen had, kennen de stokken ook weer uit het zandbed wij. Want ja, Sint-Wurg heeft alles digitaal. Vroeger hingen ze nog lange stokken en lijnen die heen wegzweven. En dan zit er wel eens wat variatie in de afstand. Maar het wordt nou tot op de millimeter nauwkeurig opmetten. Op zich wel, ja, maar als het zo'n bed just, dat is nog wel een beetje droeg. Dus het roegelt wel wat meer in dan dat je krijgt een rijnbuitje hongen had. Dus ja, dat maakt het soms ook wel weer een beetje verschil. Maar als het stokje een keer zetten is, dan is het wel nauwkeurig inderdaad. Dan kan het net meer verhoren. De pols wordt zet door Jasper Haastra, de man van Burgum in de categorie jongens. Hier zullen we Johanna Tinga staan, zeg ik altijd nog, oud-Nederlands kampioene. Zij is namens Burgum aanwezig voor de begeleiding van Irza Maats. Sticker op de pols, dat wordt het rechtpunt om op te mikken met de handen straks. Een optrilstokje om de pols op de juiste afstand te krijgen. Ja, en dan volgt de concentratie. Ja. Dus we willen even een afspraak maken waar je het eerst, welke schons eerst. Dat is voor u echt wel het makkelijkst, want dan weet we even waar we volgen. We beginnen met de jongens en dan zullen we naar Jasper Haanstra. En Jasper die gliert een beetje bij de insprong. En ja, dan is de sprong eigenlijk al verlengd. Dan is het ook nog een heel eind klimmen als die stok zo juist. Dus je moet eigenlijk bij de insprong gelijk de pols goed vast hebben om gelijk oor te kunnen gaan in het klimmen.
Nou, Op dan de eerste hebben we batter, Mats Stolsma uit Belsum. een goede jongen in, maar ek Mats die zit nog even een beetje met de onrin te houden, want dit ging net helemaal lekker. En hier is Irza Maats. En die gaat wel redelijk recht oer, maar net zoveel als ze in gedachten hier. Dus daar blijft het balsje lezen op die eerste afstand voorlopig bij de famkes van Noah de Boer op 12,64 meter. Bij de jongens is de koppositie van Sietse Lefferts, Santje 82. Maar op tweede plek daar Riemer Zielstra met 16,24. Ja, en bij de mixklasse, daar zeggen we niet correct, Maat Stolsma. Nou, dat is dan een van de junioren in de mixklasse. Die afstand die wordt nou nog metten. Daar is op dit stuit de eerste afstand van Jasper Henstra van Griefskerk, Santje 09. Dietmer van der Wal, die mij de pols zette, die is troscoot weer naar de eerste klasse. En dat had alles te krijgen natuurlijk met de blessure van Isbrand Galema. Die had een zware voetblessure opbrand verleden week. En die zal voorlopig net in actie komen. Dus die zullen we missen moeten voorlopig. En hopelijk net al te lang. Want ja, het seizoen is nou echt op gang. Hè? En je moet nou wel de wedstrijden, de afstanden scoren. Ja, precies. Voor de echt belangrijke wedstrijden wil je toch eigenlijk wel een beetje ritme opdwan. En dan binnen, dan ben dit prachtige wedstrijden om te zien hoe bij je staan. En om naar die farm te groeien. De middelste batter, de ben we daar aan Wieber en Jongsma. Van de Jouwer. En die zocht dat er een heel eind uitkoers gaat. Nee, het is wel een droegsprong, maar daar is maar zijn. Voor het klassement zullen er hier net volle willen om belibje. Klaas Priensma, oud toplepper van Boetenpost, stiert in Zandbed. Die zorgt ervoor dat het weer mooi vlak wordt en dat de prik op het juiste plek komt. Een heel team vrijwilligers in actie bij zijn wedstrijd. En wat kan Dietmer van der Wal dan? Van het Heidenskip. Satesjen had Dietmer ook een keer zijn toemetje in de stok ongesloten, want hij had wat tape om het toemen. Deze insprong liep het op zich goed te gaan. Kan mooi erop klimmen en dan is dit op zich best een hele goede sprong voor Dietmer. Richting de Santje heel. Dus dat is een mooie beginsprong voor Dietmer. Moest even op gang komen met klimmen, alsof we er zelf ook een beetje van schrok. Maar een goede openingssprong. Hij is er zelf ook zichtbaar blij mee. Zullen we nou gelijk bij de vrouwen. Danielle Hielema van Griefskerk. Danielle die gaat in ieder geval wel recht naar de overkant. Dat... Ik denk dat we naar je lijster krijgen bij de famkes. Nou, het zal er om spannen inderdaad. Ik krijg hem weer het stokje del zetten. Maar het terug te sporen, dat krijgt even slag. Al is dit natuurlijk eerst ik er even oud-tasten, die is de oplopen. Ik kan aan de vlaggen zien dat er best nog wel een beetje een wind zit. Maar gelukkig komt hij toch wat van achteren. Skien van achteren naar de eerste wind. Gaan ze daar nou profijt van, Hannes? In principe is het van al, omdat sneller begint erin. Alleen dat doen maar die snelheid wel onkennen. En vaak hebben consequenties voor de start? Nou, voor de lengte van de loop. Vaak, omdat grotere stappen zijn, maakt hij eigenlijk wat langer. Dus het kan 20, 30 centimeter wezen. En nu komt maar meer gang in de stok. Dus voor sommige mensen, of voor sommige benen is dat echt een beetje wennen qua rjocht inspringen. Omdat alles wat sneller gaat. Hier hebben we een rietje Boetenposters op eigen batten. Ja, Martijn Sutersma van Kalmer Pomp is de nummer 2 in het klassement. Draait eigenlijk een heel goed seizoen. En ja, gaat in de slipstream van Sietse Lefferts mij naar de top van de jongens van in elk geval Friesland, maar eigenlijk ook in Nederland. Ja, dat is super. Het is mooi dat Boetenpost weer echt een nieuwe superaccommodatie had, maar echt gewoon goede leppers die er gebruik van maken. Misschien is het echt wel een combinatie van beide, maar die jongens winnen natuurlijk voor deze accommodatie echt al goed. Dus. Ja, maar het is extra leuk. Ja. En daar is Daniel Venster nog correct Biekam. Die is correct promoveerd vanuit de tweede klasse. Die hier zit er op het batten. Die springt voor het eerst in de eerste klasse.
En dan dit is Jarno. Jarno Hoekstra van de Driels. senior. En dit is een best goede insprong voor Jarno. Springt er iets te vol met de borstje aan. Maar prima beginsprong. Sam Pols kan dus wel 20-30 centimeter verder in het water staan. Nienke Kampen. Ik Nienke gaat naar links. Dus ik denk dat hij vooral eerst van haar zinnen. Want die heeft echt moeite met het rechte spoor te vinden. Volgens mij is het alleen nog Daniel Hieleman nog degene die recht toegang is. Ja, die eindigen trouwens op 12,51 en dat is Ja. inderdaad correct. Justjes minder 4 als Noah de Boer, maar die 12,65. Maar wel een mooie tweede plak voorlopig voor Danielle Hielema. En als we in de mixklasse joggen, dan het Dietmar van der Wal krijgt 1 centimeter verder sprong als Jasper Henstra. En is daarmee op dit moment de nummer 1. Santje het zien, hè? Ja, Santje het zien. Wilst Auke Jan Jilderda uit Burgum zich aanmeld had. Dus daar geven we nou verder mijn Fijke Stellingwerf. Martijn Sudersma komt tot 15 meter 70. En Nienke Kampen neemt inderdaad... Maar dat is wel toch een soort sprong waarbij dat meestal toch snel naar de horen kan gaan. Dus misschien is het toch inderdaad die Wienwol dat die Pols verder kan staan. Dat ze meer gang hebben dan dat ze oorspronkelijk verwacht hadden. Hier hebben we Daniel Veenstra uit Dit Boekenpost. liep het Zijn erop. eerste sprong. Dit is een mooi En sprong. dat is Ja, een ja, mooie ja. vorm, hè? Nou, Want dat liep het die erop. had een persoonlijk record krijgt van 1570 Nou. en daar kent die wel eens een onval op de man. Dit liep het erop. Ja. Die zit in de juiste flow. Die had echt sinds hij promoveerd is in de eerste klas eigenlijk alleen maar dikke 50 meters helle. En die sluit dus mooi hoor, Ja. met het niveau in die groep. Ja, daar zitten de maten in het publiek. Want naast het vierleer is ook een hele goede karballer. Nou ja, die maten die zitten nou hier op de tribune. Die kennen dat dus even bezien. En dat is het mooie van de sport, hè? Kruisbestuiving in Ja. december. Nou, we zullen even kijken. Een persoonlijk recordje springen van 14 meter 54. Daniel Veenstra komt tot 15,52. Voorlopig een vierde plakje. Ja, Fijke die had aardig gang in de loop en shot tijdens de insprong iets te let omhoog. Waardoor dat er eigenlijk te weinig hichte pakt en dat er ook te snel naar de horen kan hier. Daar hebben we Hieke Vogel. Kijk, Hieke zwaait naar links al. De verrassende winnares in het Heidenskip. En die zocht wel dat die ranglist er verloren is. Want Nienke Kampen, niet is correct, die gaat nou onder leiding met 12,92 meter. Ja. Het is alle keer nog wat zunnigjes, Ja. want die vrouwen die kennen alle keer wel over die veertje. Het in het 2 klimslaan, maar ja, als ze nou rug gaan, dat scheelt het gelijk weer een hele meter. Hè? Nou, het is de eerste ronde. Hè? Ja. De meesten had eten krijgt op, dus dat... Ik moet zeggen, Hannes, en dat ga ik net vaart meemaken, dat we in de hele wedstrijd dat nog net Nee. één wiersprong noteren konden. Inderdaad, wil het wel waar is om even eerst even aan te kollen. Reinder Haanstra bij de jongens. Reinder Haanstra. Vol te snel. Ja, dat is een jonge man om in de gaten te houden, want die had ik al verschillende centimeters noteerd Ja, dit seizoen. snelle Dus klimmer. die gaat echt mee in de top 3. Met Sietse Lefferts en met Martijn Sudersma. Leuke jongensgroep hebben we dit Ja, hier. absoluut. Er komt echt wel weer een mooie lichting aan. Ja, En dat maakt ik vanzelf. Want, ja zeker. Er ben ik wat ouderen onder u. Ja, In zeker. de 30 die het zagen gewoon. Nou ja, Dit stokje voor jou, ja. Ja, we goed draaien. die kant gaat het wel uit. Ja. Oud-trainer van Bart Helmholt is Arend Hofstee. Die is even in moeten posten zien met de dochter. Ja, mooi waar hier. Arend Hofstee die hoopt misschien van Griep Sjerk nog wat te budgetten op Ja. het gebied van de opleiding van trainers en Technisch leerpers. adviseur, Erik. Nou, daar kan ze gelukkig met prijzen, want hij Ja. heeft natuurlijk een bak vol ondervinding mee. Berber Haanstra bij de Famkes. Wilst Hieke Vogel niet krijgt 12,44. Ja, die vrouw die springen eigenlijk alle keer over de 12 meter. Daar leidt de strijd nog volledig in. Maar ik Berber Haanstra die had al een wedstrijdje gewonnen dit seizoen. Ja.
Maar hier is Berber Haanstra, maar hou hem maar in. En Berber die gaat wel mooi recht en springt dan ook bovenop het baltje. Wilst Minnesmit de eerste is die hier wierd springt. Dus dan hebben we tenminste nog één in deze eerste ronde die te wetter gaat. De primeur. De primeur als laatste springer van zijn groep. Dus de mixklasse is had de eerste ronde erop. En ik denk dat we nog één bij de jongens hebben. Boustra. Jorrit. Zijn zus sprong correct. Ja. 68. En we zien wat Jorrit nou jongen. Goeie jongen in. Een Zit heug in de pols. En Jorrit Jerek Wiert is al haast boven. Ja, die komt er ook om. Ja. Die is nog Ja. heel jong. Had al de eerste jeugdtiteltjes achter zijn namen. Ja. Is de broer van Van Sanne. Van Sanne. Hè? Die is bij de Famkes Fries kampioen. Maar hij bij de jongste jeugd is hij ook al Fries kampioen geweest. Dus het zit er wel in de familie. Ja. De Reduzemers. Ja, ze zijn er wat vreemde eenden in de bijtsoort zitten, want dat wordt meer keers dan slept. Maar er zit wel degelijk potentie in die hoek, hè? Nou, ik ben Dan krijg je benieuwd. nog één sprong. Ik ben benieuwd wat de tweede ronde zal brengen. Want de meesten die gaan eerst even een beetje aantasten kennen. Nou, waarschijnlijk zet hem al eerder een stuk verder. Ja. De zinnen zakken inmiddels echt al een beetje. Zien we Nestor Rudy Walta van het Heidenskip. Ja. Die coacht op dit stuit Nienke Klein-Velderman, een van de jeugdleden van het Heidenskip. En zij is de laatste die in actie komt in de eerste ronde bij de Famkes. En ik dacht dat Berber Haanstra ze krijgt verder sprong. Want die sprong toch niet 92. over het baltje. Maar het scheelt 12 2 centimeter. centimeter. Ja. En Nienke draait direct voort omheen. En dit is nou zo'n typische voorbeeld. Je zei dat ze te volle gang hier. Terwijl dat ze eigenlijk gelijk met haar rechterschouder eromheen draaide. Dus Nou, dit is behoorlijk uniek. We gaan naar al die sprongen maar 12 weersprongjes zien. En dus beginnen we aan de tweede ronde. En net met de mensen, want op de middelste batten staat al klaar Sietse Lefferts. En dat is natuurlijk iemand die het heel graag echt voor eigen publiek zelf wil wat hij kent. Ja. Want ja, als je in het Heidenskip 20 meter 48 noteren kent, als een jongen van 15, ja, dat is uniek, hè? Dat is nog ja nooit gebeurd. zeker, zeker. Ja. Hij is de enige 15-jarige die 20 meter sprong had. Ja. En dan voor 20 heel. Het is absurd. En daar denk ik dat de eind nog net bereikt is, ja? Ja, wat zou het leuk wezen om dat in eigen dorp een keer te doen. Ja. Hè? Nou ja, het is ook wel voor de scores. Nee, toch overal, wel hoor. wezen, hè? Ja. Ja, we de scoresrecorder dan toch even bijpakken voor de jongens. Dat staat op 9,92 meter. Fjouwer Rielino weer. Toch een wisse broekstra hier, hè? Tja. Ja, eigenlijk zou je gewoon die scoresrecords gewoon weer op Nijmat te doen. Het is een nieuwe scores. Zullen we weer nieuwe scoresrecords? Sietse Lefferts. Zijn tweede sprong. Ja, ja, Sietse ja, Lefferts. Dit dit is- lijkt het al wat beter. Ik denk dat er wat metertjes bij komen. Hier komt En daar gaan we inderdaad. over de 8 meter. En nog gaat het snel, hè? Ja. Hij kan nog een stuk verder. Dus hij bouwt een mooi recht op. Santje 82 in zijn eerste sprong. Dit gaat al richting de 18 heel misschien wel. Ja, ik denk het. Mooi opbouw, hè? Ja. Keurig. Zei ze bij de insprong al. Het liep al gelijk goed. Dit is Jasper Henstra van Griepsjerk. Jasper, nee, die had correct net lekker. Nee, die gaat toch wat te vlug. Miste hem even bij de insprong. Hier is zijn eerste sprong Santje 0,9. Nou, dat verbetert er hier net. Nee. 18 meter 41 kunnen we noteren Zo. voor Sietse Lefferts. Dus daar is het spul echt mooi op dreef. Ja, bij de Famkes. Daar staat dan weer Claire Noah de Boer. Die even mij 12,65, weer toen eerste. Maar is inmiddels al toch 12 vooral je passeert. Goeie jongen in het altijd, hè? Krachtig, ze Dunstig, hard hè? bij de insprong. En dit liep het heel goed te gaan. Oeh, Maar en dit nou- weer naar voor haar rechts. Ze krijgt het al. Dat is pittig. Ja. Want de hechte, hier is het zomaar. Ja. Maar de richting is minstens lekker belangrijk, hè, met 4 lap. Ja.
explosief Famke. Wie ik een hele goede turnster. Dat neemt ze mij natuurlijk in die krachtige onren. Ja, ze is juist het wel. Een hele, ja, echt een turn onrens is maar. En dan is de kunst om dat om te zetten in opwaartse snelheid in de stad. Nou ja, ze houdt hem goed met insprong, zeg maar. Ze had hem goed, maar ze zakt het net. Dus dat klimmen gaat direct makkelijk al. Ze krijgt nog even wat aanwijzingen van de coach. Van ja, waarom ga ik nu naar Jocht? Ja, maar als de Jocht erin springen, zei er. Nou, wat kan Riemer Silstra? Uit eerst hem. Lid van de afdeling Drills. Coach Trorim Rapma. En dit ligt er echt mooi. Alleen nog, ja, dit gaat vol te snel. Ja. Hetzelfde was in de eerste sprong. De junioren springen in verhouding tot de dames voor Jocht. Hè? Nou, dit zijn de jongens nog. Oh, de jongens bedoel ik. Ja, de op middelste jongens. Die ben wat rechter. Ja, Jasper Henstra noteerde 16,40 meter. En nou de boeren komt in haar tweede voorsprong bij de Famkes tot Alve 80 blijft dus steen op die 12,65 plak nummer 3. Ja, als ze daar 3 rond en nog zit, dan mag ze in de finale meedoen. En daar wordt uiteindelijk de dijprijs verleerd. Hè? Dus dan ga je nog 2 sprongen. En ik denk dat de meeste lepers heel graag nog wel plakken springen willen. Denk ik, ja. Wat volle mooier is dit wordt het net, ja? Boven Westert. Westert. Had een sticker geplakt, wit werd hem houden en dit liep het een stuk beter voor Bowen. Ja. Dit gaat richting de centimeter, zou ik zeggen, maar hij gaat een beetje uit koers. Het liep het begin wel aan. Ja, hij hield hem nog beter als in de eerste sprong. Toen vond ik hem redelijk snel gaan, maar toen kwamen we uiteindelijk nog tot 16,70 en ik denk dat dit ongeveer, hetzelfde zal wezen. Misschien iets verder, maar... Ik heb nog melden dat Riemer Silstra op de middelste baten bij de jongens niet krijgt 14,62 noteerde. Maar sinds 16,24 is nog steeds het tweede plak in de jongensgroep. Dus die docht het heel leuk mee, hè, daar in die categorie. Ja. Niels, wie bij de Famkes nou Sanne Boustras, jongen. De klassementslijster. In het klassement. En dit liep het beter. En dit gaat oer het baltje, denk ik. Ja, dit liep het is een sprong, zouden we ze zien willen, oer de 3 meter. Makje, ja. 2 heuge draaislagen, maar nu gaan ze mooi jocht. En dan is juist gelijk het verschil. Maar ik bij die vrouwen zit nog volle meer in dan wat we nou zien. Ja, het lijkt wel dat iedereen toch een beetje voorzichtig begint. Ja, maar het is misschien ook wel even chef van hoe 4 kinderen. Die scores niet maximaal, dus hij liet het gelijk heel veel te staan in de pols, omdat het heuger stist. Dus het is krijgt even maar welke scores dat het vergelijkt. Maar... Zo, en op de middelste scores. Oeh. Ja. Dit gaat te snel voor Jasper Haanstra. Als een raket, ja, dan had je geen tijd om te klimmen. Nee. Hij hier 45 in zijn eerste sprong. En daarmee zit hij voor het eerst in die jongensgroep op plak nummer 5. In de mixklasse ben we weer daar om Mats Stolsma. De junior. Ze krijgt goed voor 14,63, maar daar zit nog een soort meer in. Dit is de middelste batter, maar daar is Mats Stolsma. Van Belsen. En ook gaat er weer wat te vlug hoor, ja? Hij gaat wat te snel hoor en het had... Dat bedoel ik eigenlijk wel een mee. beetje... Het lijkt het wel dat iedereen wat zunnigjes die pols heeft. Ze gaan al je te hut hoor. Ja, en de meeste lepers is maar op het einde te lietsere stappen door omdat ze maar oors net uitkwamen. Hier heb ik het gevoel dat Mats hele grote stappen maken en jij er nog meer hoor hier. Dus dat doekte er direct wat in. Ja. Dus ik denk dat Mats even naar zijn onderin moet zien. Qua lengte of dat helemaal klopt. Maar het lijkt wel dat net volle wegen wordt nog. Nee, nou ja... ik kan er net een heel stadig ook in. Nee, maar dat is denk ik vooral omdat gewoon de scores en de wettendiepte is alle maximaal houden. Ja, bepaalde afstanden werd er zeg maar de onderkant bodem tot bovenkant scores, maar tussen de 63 en de
4 meter wezen ook. En alles is hier maximaal, dus je meet de pols tijdens het zetten hoger. Hier is Dus aan wie de- maat. Beide dames werden afzwaaiers, jongen. Dit is denk ik zelfs boeten de sector. Nou, de sector is wat breder, man. Ja, Dus, dit, beide kanten een meter biek aan. Maar maar dit is wel heel eind. in elk geval is het net een sprong die je... Nee, hier die is je ook niks neemt van in een honger. klassement. Nee, klopt. Maat Stolsma verbetert hem in de mixklasse naar 15 meter 14, maar dat is net meer als een 5e plakje voorlopig. En bij lange net genoeg om straks finale te halen. prestatie bij de senioren 20 meter 4. Dus het keervier daar bij de senioren, dat is de vorige keer en ze dat ook. Nou, dan zullen we de jongensklasse even wachten, want er zit nog een meter in het zon. Die voor de zekerheid de afstand even opmeet. En de koel weer even dicht hartje. En dan gaat het licht weer op green. Rimmer Abma had alles in het eeg. Stiert mijn zinnebril achter zijn pupil. Wieberen Jongsma Wieberen die, komt van de Jouwer. hij denkt nog even na, hij visualiseert de sprong nog even. En dan komt de machine onderin. Die onderin is goed, die insprong hek en dan liep het dit voor Wieberen heel goed te gaan, maar hij gaat te scheef. Hij komt vast. Bovenin. Ja, Maar op zich een goede sprong. er ben nou niet in een proteleppers die naar links te gaan. Ja, Soms een beetje op een wien zetten. Dat is geen van achter. nee, ik denk dat het echt de onrein snelheid is. En het feit dat is de zinnen van varen haast. Dus tijdens die insprong wist een beetje verblinden. Dus het is heel lastig om precies goed recht in te springen. Maar goed, naarmate de jongen zeg maar, vordert, wordt het steeds een beetje donkerder en wordt het makkelijker inspringen. Danielle Hillema stiert klaar. Ja, die Ja. wie niet krijgt mij toch weer 51 goed op drijf. Maar Let nou los. En en in de 4e, daar zoeken we. ja, Dietmar. Ze krijgt spronger Santje zien. En dit liep op zich best wel heel goed te gaan. Alleen nog, ja, die uitsprong wie net geweldig, maar hij springt een beste wedstrijd. Maar inderdaad, die uitsprong even net goed maatje. En dat is jammer, want was dan, hij staat nog steeds nummer 1, maar hij hier hem verbeteren kan. Krijgt net verder wijzen. En Danielle helaas. Ja, voor de meesten hier uit Boetenpost en omkrieten. Het is prachtig mooi waar. Er is hier nou wat ruimte op het bult. Dus dat je op denkt van, goh, ik wil er nog even uit. Dat kan nog. Het begint mooi te vullen. En de wedstrijd die bouwt hem starig maar zeker op. En dadelijk krijgen we natuurlijk in de volgende categorie de grote kanon. In de topklasse senioren, de junioren vooral ook. Maar ook bij de vrouwen. Maar hebben we echt wel wat vuurwerk verwacht straks. Want het zou me verbazen als er net hier en daar wat kansrecords om flarden gaan. Ja, het is echt een wedstrijd voor dat soort dingen. Hè. Het is, de vorm moet nog een beetje beginnen. Ja, dus Jullie een jonge komen wedstrijd erom. is het. Dus je kan al een beetje opmaatje waar tot nu toe al een goed seizoen had. Nou, het is natuurlijk... voor mij binnen er eigenlijk 3 personen die dit hier uitspreken. Dat is Sietse Lefferts, Germ Terpstra en Freya Kramer als senior. Die 3 had het nooit, dat denk ik, de meeste progressie zien litten. Ja. Wist het helemaal niet eens. Ik ben heel goed bezig, ja. En die springen ik het constant volgens mij. Germ had tot nu toe alles won. Ja, en die had al 2 keer het Fries juniorenrecord. Ja, en hoe vaak is er al verder dan senioren? Ik denk ik al 3 keer of 4 zo. van de 8 keer al. 4 van de 8. Nou, Dus, dat is in. had je dat even terugrekenen naar een FK, Ja, dat dan... de server van Pols is voor de eerste sprong, Nou ja, dan had er wel even als een je juist hoe seance. makkelijk hier 4 springt, ja, dan is het... Ik wil even naar Martijn Sudersma, want dat is een jongen die het echt naar die 18 meter daar wil. Ja, dit liep het heel goed te gaan. Ziet er Dit beter is uit. het oer de 16 meter. Ja. Richting de Santje meter. Maar nog net Safir had er wel graag voor, want Nee. hij had in het begin van het seizoen zijn PR opschroeven naar Santje meter 92. Ja, en dan zit je vlak Ja. bij die 18 meter Ja, en en dat dan- is toch een barrière. Hè? Dan is dit wel een locatie waar je het makkelijk 4 springen. Ik denk wel dat Martijn Sudersma naar het tweede plak afschoot dadelijk. Ja. Nou, Jarno Hoekstra. Jarno
Maakt het ook weer een degelijke sprong. Krijgt om en nabij de centimeter. Maar in ieder geval richting die centimeter. Misschien is het ook wel dat mensen eerst even dat het bijna te heet is. Dat ze wat loom binnen. Scherpte er wat uit. Terwijl je bij de vrouwen. Nienke Nienke, Kampen, ja, ja, daar gaat ze maar. Gelijk hoe het baltje springt. Ze stiert wat, met 12,92. Ja, dit ligt erop. Dit gaat richting de tredje heel. Het baltje lei op tredje 34. Van Sanne En Boustra, dit ja. denk ik wel richting de tredje 60. Goeiedag. Cola? Gelukkig in Boetenpost had alles goed van, maar de catering komt even langs. Nou ja, dat mij wel, maar dit waren het vochtgehalte maar een beetje op heel blijven. Dik in water. Mij wel een glasje cola. Ja, maar dan op de kort. Tredje meter 81 voor Nienke Kampen. Tredje meter Nienke 81. Kampen. Tredje meter 81. Net alleen gewoon de leiding, maar ook een persoonlijk record. En daar is de eerste persoonlijk record Ja. in ronde 2, dus het gaat de goede kant op hier in Boetenpost. Sakoe, ik haast net uitduwen, maar dat is een hele beste notering, hè? Ja, als die sprong serres, dan wie het eigenlijk gewoon veel goede klimslagen en rioch toer. Dus daar zit voor Fiona nog wel meer in. Ze naderen we de 14 meter grens, dus dat is voor de famkes. Wilt we bij de jongens melden kennen dat Martijn Sudersma inderdaad plak 2 klom is. 16 meter 64. En dit is Daniel Veenstra. De man uit Ja, daar liep het erop. Die echt een NPR leppen wel. En dan maakt er over de 1570. Nou, dat is in dit geval nog net slagen, Nee, denk ik. krijgt 15-52, daar wie direct zichtbaar net tevreden, maar dit wie iets minder. Maar een mooie springer om te zien en om Savisa te volgen. Ja, hij maakt ook nog een keer, hè? Dus Ja, hij nog bij de klopt. stok steen kan en dan moet het in het reddensprong maar gebeuren. Ja, dan had er inderdaad over de 16-24 van Riemer Silstra, maar Nou, dat had er is eigenlijk wel, 15-20, dus, dat had er in de macht, ja. Eerst maar eens, Maar goed, dat hoort mij al nog een keer. ja. Die show eerst naar Hieke Vogel van mijn naam. Ja, in het heidenskip winnares. Verrassend. En wat kan ze hier in moeten passen? Ja, en wils wie Hieke wie het show gaan en bij de mixklasse show een fijke stelling weg gelijk naar beneden vallen. En ik moet zeggen, ik zeg de sprong zelf net, want hij ging te gelijk met Hieke, maar als je zo snel naar beneden vallen, dan kan het haast net oors dan dat je over de batten heen stappen. En dat had dus alles te krijgen bij die wien in de reg, waardoor de loop langer wordt. En ik denk dat de reden is dat Fijke oer het water heen stapt. Nou, de TC komt er even bij. Want Het is altijd even schrikken. Je doet in één keer naar beneden. een placeerdraadje, hè? Dus, Ja. Ja, daar zit natuurlijk een polshouder. Daar mag ik maar even om denken dat je daar net op springen. HBO. Ja, hij had Hè? wel iets, want anders Je weet dan het net. zal ze er net bij komen. Want je met de hollets in de pols rennen, ja, die is hard. Ben ik een protolepers die haar al een beetje om een tosken, want ja, de sneuvelde ik was een toskje. Maar met de hollen moet je altijd voorzichtig wezen. Ik weet het. Hij stond de sprong zo vreemd. Nee. Ik zeg het, ik net Nee, precies maar wat goed, er dat zei je gebeurt. was vaker. Jouw is die knop, ligt aan de beurt springen. Als ze toch Ja. links springen, maar we kiezen. Ja. En dan mis je wel eens wat. Nou ja, dit is in een 40 uit de eeghoeken gebeurd. Nou, wij zien de middelste scores naar Reinder Haanstra. Die krijgt al snel boven weer. En nowhere alleen nog. Hij gaat. Ja, dit liep het er op zich wel op. Dit is denk ik verder dan 16-24. Maar dit weer sprong nu Wel een eind uit koers, maar Ja, het krijgt een wat Stuk stokje beter. deel zetten. de 15 meter. Maar we zullen Dit zal nog net genoeg wijzen voor de finale. om de finale binnen te komen. Dat slaat nog net, maar dit is in ieder geval een stukje beter. Ken ik wijzen dat Fijker de stok miste, doordat hem gewoon net zegt door de zinnen. Dat ken natuurlijk ook nog. Even goed in die stok ziet. nou, hij is in elk geval de vreemde Dus ze zijn er even bij en maar het beeld er mooi op, dus we kunnen gelijk zien waar ze naar sjoggen. Bij de famkes. Ja, Of Had het, er misschien toch wat onder voert dan? of het de hol is, ja, ik weet het. Nou goed. Nou, hij had volgens mij op een hol is, joh. Ik Hij denk had, dat er met de hij hollets had toch even een kort. kapt. Een bultje Ja. erop.
Ja. Ja, dan moet je even Ah ja, je komt met 70-80% onrin. En als er dan iets gebeurt wat je net verwacht, als je missen of wat je er doorheen stappen, ja, dan ben je er samen. Berber Haanstra bij de Famkes. Ja, dit liep het echt goed en dit gaat richting het lijntje, maar ze komt net helemaal lekker uit de pols. Nee, Dat is 1290 hier ze niet correct. Daarmee stiert ze nou nog maar treden. En Minne Smit die maakt hier een hele goede sprong. Dit gaat richting de Sontje heel. Ja, ja. Goeie sprong van Minne. Dit is zelf blieb mij. Ja. Want hij had nog net zo verschrikkelijk volle snelheid in dit seizoen. Eigenlijk is het 18 meter, want hij zet een hele meter van tevoren al alleen nog. Ja, dat telt helaas net. En dat is iets waar Minne wel vaker moeite mee had. Maar hij hier de pols dit keer bij de insprong wel lekker. Dus ja, als het net oors kent, dan doe je het samen. Maar in wezen sprongen ze weer 18-22 tot nu toe. Nou, dat komt er nog wel in de buurt. Dus, en dat is een man die een PR had van Oer de Nieuwentje. Dus, ja, daarom. Ja, hij... Dan geef mij straks nog een keer. Dus ik ben benieuwd wat Minne in zijn treddensprong doet. Hé, ja, dit mag je er even zien. Dit leek het heel goed te gaan. Oh! Oh, jongen, toch! Nee, jongen. Jorrit Boustra. Oh. Hij shot nog een keer omhoog. Wat hier kwam maar. Ik denk Suver had er misschien nog een top op zetten hier en hij hier. Jawel, maar misschien wie er nog zelfs nog wel een oegang. Dat weet je net. Hij moest wachten. Hij draaide achterover. Hij zit eigenlijk al Suver te heug met het klimmen. Waardoor dat zijn reg eigenlijk wat naar achteren gang. En je wilde juist plots in die stok onlees dat je zo heug komen. Maar ja, je gaat natuurlijk erop. Zonde. Wat een hechte. Ja, en deze jongens, ja, die zit al een hele meter is die pols. Nou, hij zit 12 meter in het water. Dus nou ja, zo'n jongen komt toch ongeveer van 9 meter hecht even naar beneden. Goh, wat en dat in per seconde. Ik heb nog even melden. Minne Smit, de vierste afstand van de jongen ontnota. Centimeter 72. Dan mij Sietse Lefferts de pols alweer een beetje prepareren. Die moet nou even wachten, want er is nog één sprong in deze tweede ronde bij de Famkes. En die is van Nienke Klein-Velderman. Nienke Klein-Velderman. Ja, nee. En die gaat te wetter. Die gaat te wetter. En Dat zo gaan we toch in elke categorie wel een verbetering, hè? Ja. Bij de vrouwen is de nieuwe kaprenner Nienke Kampen met dat prachtige nieuwe persoonlijk record van 1381. Tweede plak Sanne Boustra 1334 en derde is daar ontnota Berber Haanstra met 1290. Bij de jongens op kop Sietse Lefferts 1841, tweede plak Martijn Suttersma 1664 en het derde plak is daar op dit stuit voor Riemer Zielstra van eerst hem met 1624. En de eerste sprong in de mixklasse ontnota, en dat is straks ook een richtlijne voor finale helje bij de tapklassers, is centimeter 72 van Minne Smit. Begint wat lastig te komen, hè? Ja. Ja, zo zullen we dat Sietse Lefferts. Eerste sprong Sonja 82, tweede sprong 1841. Dus als er deze trobouw uitbouwt, dan zullen we nou eigenlijk richting een jongetje meter gaan. Ja. En hij ging in zijn vorige sprong nog steeds redelijk snel naar de andere kant, dus het zit er sowieso in. Beide sprongen keersrecht. Hij wacht het even op Jasper Henstra. Derde sprong van Jasper Henstra. En Jasper die het volslijn. Een kogel van een loop, zo snel. En er zit niet wat potentie in, maar hij kan die snelheid net omzetten in hichten. En ja, dan dat wil is ik graag naar Sietse Lefferts. Want dat is de man waar het om gaat. Die er in Boetenpost bij de jongens. Sietse Lefferts in derde sprong. Ken daar nog wat bij? Dit is goed, dit liep het erop. Nee, dat scheelde heel weinig. Dat wie wat plakje. Ongeveer. Dit moet er al onthouden, want hij had, nou dat weet ik eigenlijk wel zeker, nog 2 sprongen in de finale te goeden. Ja. Maar het blijft voorlopig bij die 1841 in zijn tweede sprong. Ja. Alleen nog je mat jocht, alleen nog dit is wel het plakje waar de pols steen mat. Altijd in het midden stil, stil. Ja, altijd omhoog wil klimmen en de top wil bereiken, want... het is een puzzel, hè? Je moet even net vinden waar er mat. En dan ga je dan 3 voorrondesprongen voor. Ja.
Ja. Zo we achterop is gewoon alle handen zitten voor de eigen, zo'n les huizen van de zinnen. Dat is Snijdio Van je nog Nota wat we- hè, van de jongenswedstrijd in de Ja, Boekenpost. we hadden wel eens een keer dat leppers, tenminste in jouw hier al in zaten, dan sprongen ze nog mijn zinnenbril op, maar ik had het nota nog net in je jongen. Nou ja, dus er zijn een aantal senioren die het dan wel doen, maar Ja. ja, dat is de andere kant van het mooie waar. Ja, Als het bewolkt is prima. dat is nooit goed. Nou, Noah de Boer zit op Nee. dit moment nummer 4. We gaan zien of zij zich kan plaatsen voor die finale. Dan moet ze in ieder geval 4 keer verder dan de 12 jongen te springen. En dat doet ze met deze sprong. Ja, daar komt zo'n, hè. Ja, ja, Dikke ja. 30 meter. Bijna boeten de sector. Dikke 30 meter en dat wordt of een tweede plak of misschien zelfs nog wel wat verder. En ik San Noah wil je graag mee gaan naar de finale, want ja, dat is een famke die ik richting die 15 ken. En dat zullen we je graag vanzelf. Ja, dus dan moet Berber Haanstra straks weer om de bak. Want die gaat dan naar het plakje voor jou. Nou, voor de statistieken hier ziet ze levers nog 23. Wij zullen nou Boa Wester. Boa Nee, ze krijgt een goede sprong bij zijn tweede sprong. Maar zijn tweede week de beste. Want dit gaat te snel. ja, nou de Boer. Zo. Toch de naaie lijster. 12 centimeter verder als Nienke Kampen. 83. En Riemer Zielstra, die maakt het nou een goede sprong. Dit liep het erop. Ja, ja. En ja, sinds 1624 zal er om en erbij even naar. Hij zit op dit moment nummer 3. Maar er moet er nog een rietje, dus we gaan het zien. Die nou de Boer. Ze zijn uit koers en dan toch nog krijgt Ja. voorbij de eerste afstand. Ken hij geen altijd terug gaat. Ja, dan gaan we een dikke 15, 16 meter. Het skansrecord hier bij de Famkes is 16 meter 04. En Hanneke Westert, een periode. Dan moet ze alle keer een dik PR springen, maar ja, dat ben wel de afstand Ja. een beetje naar het aanvallen, hè? Nou, en dan op dit moment de nummer 3 Sanne Bouwhuis. Zij krijgt haar broerke boven in die halve hele meter pol zitten en de wiet springen. Maar we gaan zien wat zij doet. Ze Gaan ze in, Sanne ze Boustra. zit nog te redden met 13 meter 34. Maar ze wil er graag iets bovenop willen doen, want er komen nog zijspringers naar haar. In het Frieske tenue, daar is ze Grutskop. Ja, als je Fries kampioen bent, dan wil je die trui graag gaan. Nou, voorlopig had ze hem nog. En Sanne, die dit springt ziet er nou. beter uit. Ja, dit liep het. Oh! Oeh, een misslagje met toch zelfs het baltje met in. een misslag springt ze verder. Oh, ziet Ze er laken wel het gelukkig wel. Het leek alsof ze les van de enkel hier was ze er wat raar uitkwam, maar zat de Sjen had ze geen les. En, Een misgreep, hè? een misgreep met een honger, ja. Misschien te Dat gretig. scheelt gauw een hele meter. Ja, dat is jammer, want hoor, dan weer het een hele dikke Dikke viertje viertje. heel west. Ik denk dat we alsnog wel hoe de 14 meter binnen. Ja, het baltje lei op 83 Ja. ook. Ja. En dit zal om en bij de 1420, 1430 wezen. Maar we wachten even de officiële afstand af. Mats Stolsma. In de mixklasse. Mats Stolsma en ik get wette vlug hoor. Ja. Nee, het is net de wedstrijd van Mats Stolsma. Nee. 15-14 hier er niet correct. Nou, daar zal nooit volop bij komen. Dus ja, dat is voor hem toch een wat matige wedstrijd. Maar die afstand van Sanne Boustra, de stok stiert nog in boord. En dan zien we dat Jasper Haanstra maar in je hand de pols mist en eigenlijk de sprongen rennen. Kiest voor het wietsprong, dat is altijd een veilige dan. Maar wie wacht ze nou even op de afstand van Sanne Boustra? Die wordt op dit moment even opmeten. Bo Wester komt er tot 1752. En Sanne Bouwers is zo'n punt proberen op te midden. Ze had even wat problemen met het digitale meten. Het stokje zit er nog, het baltje leidt er al ter indicatie bij. Zo van, oké, dat als het over het baltje springt, dan wist het automatisch dat het verder is dan de vierste afstand.
En wat ook wel leuk om te vertellen is dat deze sconsen in zijn geheel dus voor en achteruit scoot kunnen worden. Waardoor we dus die afstand on kunnen passen. Van hen moest er altijd een voorzetstuk voorscoot worden of voordraaid worden. Wie altijd een gepiel voor niks. Dit is wat dat betreft een stuk professioneler. Dus we kunnen melden dat Sanne Boustra inderdaad de eerste is die over de 14 meter springt. 14 en daarmee de leiding overneemt. Ja, en dan wordt het in één keer spannend, want Nienke Kampen die stier krijgt maar dat na je PR van 83 eerste. En nou binnen de eerste 2 sprongen springt Noah de Boer en Sanne Boustra allebei de vierde aan haar en is in één keer op nummer 3. Dus ja, we gaan zien of zij straks daar nog zelf iets in kan verhoren. Maar er is juist een mooie opbouw in die groep. Ze zijn eigenlijk alle keer per sprong haast vooruit. Ja. Dat belooft ook wat voor de finale straks Ja. misschien. Hè? Irza Maats. En dit liep er echt heel goed te gaan. Irza Maats. Ja. In ieder geval mooi rjocht naar de oorkant. Alleen nog, ja, die oren had die post iets verder in het bed en klimmen wat sneller. En ja, dat is even het verschil tussen een tredje, of tussen een tolve en een tredje of 14 meter sprong. 15 meter, 40 dus. En daarna Irza Maats is het Danielle Hielema. Wils wij zorgen dat Dietmar van der Wal zijn pols kleerzet. En ja, Dietmar kent dat nooit af. Waarom zijn op een mooie wedstrijd zandje mee te zien. 60 zei zijn jongen, nog 2 degelijke sprongen voor hem. Maar die echte uitzitter, ja, die zullen nog wel even meidje willen. En ik ben benieuwd waar hij de pols op zet. Wils we hier op een jongensklasse Wiebren Jongsma. uit de jouwer. En dit leek het heel goed voor Wiebren te gaan. Dit leek het heel mooi. Lid een slag rennen. Ik zou denken dat hier nog een slag bij kan. Maar hij kiest voor de uitsprong. En maakt het gewoon een degelijke sprong. Ik denk het zijn beste van dit seizoen. Van 15 meter 53. Dan zien we naar Dietmar van der Wal bij de mixklasse. Ziet 2 keer lekker in de pols. Als er hem nou eens een keer een mooi stuk verder in het wetter zetten had, dan vermoed ik dat hij ook wel richting de 18 gaat. En dit leek het heel goed te gaan. Had mooi de pols en dit leek het. Ja, het zil om en nabij de zandje heel wijs. Ik denk dat dit wel een verbetering is van zijn zandje te zien. Alleen nog net verder als Minne Smit, want die zit nog steeds met zandje 72 op kop. meter 48 voor Wiebren Jongsma en helpt het Nou, Wiebren Jongsma verbetert hem al. 15 meter 48, Safia Wieder dit seizoen nog net. Ja, het smiet in deze sterke jongensgroep voorlopig gewoon net meer op als een 6e plak. En dat zei wat door het niveau. Hè? Want nog net zo heel lang lien. Win je bij de jongens maar 15 meter, dan win je al een redelijke deelnemer. En nou mag jongens sluiten in de regen. Vol in de zinnen. Danielle Hielema. Ja, dit lijkt het echt heel goed te gaan. Alleen nog, ze gaat nog wat snel. Alleen nog, het lijkt het alsof die vangt dus alweer het plak nou voor haar. Ze gaan een stuk rechter en ja, ze moesten misschien even wennen onder de schons. Maar het is jammer dat ze net alweer nog een sprong hebben, want het wordt steeds beter. Maar dit zal net genoeg wezen voor de finale, dus ik denk dat Danielle Hielema voor jou het uitsprong is. Maar wel een dikke tredje. Dit is super. Ja, kijk wat zij is. Iedereen wil heel graag nog wel een keer. Ja. Maar we wachten nog even de afstand. Oh, ik zie het wel, maar... Nou, het is net verder een tredje in 80. Nee. Dus, in die street. En het is op de kant. Zo'n 92. Hij dan niet richting die 18 meter. Dus wij nou weer... Martijn Suddersma. Ken die nog wat dwaan richting zijn PR? Martijn Suddersma, nee, je hebt nou te vlug hoor, hè? Maakt het eigenlijk een identieke sprong als correct. Ja, stiert nog steeds tweede bij die 1664, maar... Nou ja, en dit zal echt ongeveer zo'n sprong wezen. En dat zou je dan denken, ja, die jongens die trainen hier. Ja. Dus die zo'n witte matten waar die stokje kan. En dan is het... Nou, ik denk dat het hem zelf een beetje afvalt, want hij kan wel volle verder. Ja. Daniel Veenstra, de promovendus en daarachter nou zullen we Jarno Hoekstra.
En dit leek het er heel goed te gaan voor Jarno. Dit leek het heel goed te gaan. Alleen dat die stok draait te vol in een recht. En dat is jammer, want deze sprong, ja, daar hier er eigenlijk mee beginnen won. Dit is het plak waar de pols op staan moet om echt 4 te springen. Alleen ja, je moet een recht. Kunnen we nog melden dat in diezelfde mixklasse is krijgt Dietmar van der Wal Sontje 29 noteerde. Dat is wel zijn beste van het seizoen. Ja, hele mooie opbouw. Dus die is heel blij dat er een herkansing krijgt in de eerste klasse. Ja, en Daniel Hielema komt nog tot 34. Dat wie inderdaad net genoeg. Ze moest 81 springen, maar ik zei, nou, het toch nog een mooie afstand op papier dat zet nieuwer. Die gaat wel maar in het klassement. Ja, en Nienke Kampen. Shannon, als hij er nog wat bij kan springen. Nee. Deze insprong dwarret te lang. En ja, die 83 verbetert ze net. En dan moet ze even in de wachtkamer, want er binnen nog 3 famkes na die alle jaar nog oer die 83 kunnen springen. Dus Maar ja, goed, hij Jan is mag goed. nog ja, Ze had daarom. een PR Zij had een en ze PR. leidt gewoon te redden nog. Ja. Dus ze moet nog even wachten als ze in de finale nog te waken mij of net. Er zijn nog 3 deelnemers. Hieke Vogel, Berber Haanstra en Nienke Klein-Velderman. Ja. En een van die 3 die zoen had nog wel passeren kennen misschien. Dus wij zoeken naar nog een plaatselijke favoriet. Daniel Veenstra op de middelste skongers. Springt constant, 50-52, 40-70. Ja. Maar ja, Dan krijgt de scheef. Eerste sprong liek op zich mooi. Krijgt promoveerd was Cyrus. nou En jong hè. deze insprong is beter. Alleen ja, die pols die gaat nog iets te snel oer. Dus hij moet nog even wat verder. Bal trekt zelf van. Hoor een keer een beetje meer wijken, want Ja. de Pols kan wel wat verder. Ja. Inderdaad, 50-52, de allereerste. Nou, dan zullen we dat op de mixklasse Fijkenstelling werven. De jongen die krijgt Chin Pols aan sprong, daar nou kleerstje. Ja. Even zien of er, volgens mij had er een pleister op een holle of iets van een druk verbonden. Ja. Ja, Is een beholpen. ja. Dus ik ben benieuwd of we er wat een oerhouden gaat als in dat er misschien bang voor de Pols worden is. Je matte er jocht in. Maar goed, het is natuurlijk een ervaren springer. Dit liep het al een stuk beter voor hem te gaan. Heel Dit is de stuk beter Pols. nou. Ja, dit liep het erop. Dikke Hoppakee. 18 heel. Ja, maar dat gaat richting de 900 meter lijn. Ja, daar liep het erop. Want Fluit de Boen, hè, En dat naar zijn kopstoot. Ja, hij ging nou mooi jocht. die sprong die het lekker Ja, super. te wetten. Nou, knap hersteld van Fijke Stellingwerf, de man uit Koudem. Mij pleister op een holle springt er zien Fieste van de Jonne. Want dat links leidt op Juntje mee. En ik denk dat het ook de Fieste van de hele mixklasse is op nota. Ja, bij de jongens die je ziet ze levels 1840, nou, dit zal om en bij zijn afstand wijzen. Ja, en daar is de trekker al. Ik denk dat we deze ronde En- gewoon allemaal zien. En dan daarna, dan zullen we inderdaad even... Dus je een trekker door het beeld erin. Dat zo budget te kennen dat er mogelijk nog een keer vreesd wordt in het zandbed. Wij zorgen hier eerst naar Hieke Vogel van mijn naam. En Hieke gaat weer te vier naar rechts of naar links voor haar en mist het door de finale. Ja, het zonnebed wil straks nog eens even een keer door de kop halen dat de landing voor iedereen mooi zacht is. Het zon is gewoon droeg En het waarschijnlijk. en hut. En de aandrukken worden dan gelukkig wel wat strakker. Dus we zullen het zien. We zorgen eerst- Fijke Stellingwerf in die de eerste afstand van de Jonne 1844. En je dit, zullen Reinder Haanstra. komt weer tot boven in de pols, maar Die land van de orenbatten. Dit is boetende sector. Schande, want hij zit wel weer heeg. ja, hij is 3 keer heeg, maar 3 keer een beetje scheef. En Dan dus, is het wel interessant waar we nou krijgen, want ja, er is één springer die ooit 2 keer wietsprong is, Jorrit Boustra. Alleen dat die laatste wietsprong is natuurlijk wel de mooiste tot nu toe. Boven in die halve hele meter pols. En ik ben benieuwd of we hem op hetzelfde plakje zetten of iets dichterbij doet. In ieder geval zou het mooi wezen als hij ook richting de finale kan. Dan moet er verder als de 1639 van Riemer Zielstra. En ja, als hij boven in die pols zet, dan redt hij dat wel. ja.
Maar we zijn eerst nog net z'n vier. We zullen eerst nog naar Minne Smit op een vierste komers. Zijn persoonlijk record is Santje 40. Precies. Dit seizoen sprong hij alle keer Santje 23. Ja, en dat van zo'n licht jong mansje is dat echt een wereld zijn al. Ja, maar wist dat ze dat eerst altijd nog germ zijn? Ja, ja dat weet ik zo toch. Ja, die zit ik altijd makkelijk bovenin en door het nou nog. Dan Ja, nou is die die is- pols wat langer worden Ja, en maar hij is germ wel zelf weg. Dat, ja. Ah, leuke springers om te Interessant. zien. We naderen de slotfase van deze eerste ronde. Die zou eerst naar Minne Smit, die krijgt een wereldeinoer hier bij de loop, maar de pols was supergoed vast hier en is dan echt samen bovenin. Dus ik ben benieuwd wat Minne in zijn tredde sprong doet. Het zit op dit moment nog tweede met Santje 22. Maar ja, vol natuurlijk verder als die 8:44 van Fijken. meter inwollen. En hij kan al tot 8:22. Dus wie eerst bij de dames nog Berbe Haanstra zorgen. En Berbe die gaat hier. Nee, die komt net vier nog. En Minne die komt net lekker in de pols. En hij springt weer. En de pols valt dan bijna op de polshouder van de jongenskomers. Maar dat gaat gelukkig al je krijgt goed. Nou Jarret Boustra, op die middelste batter. Alle eigen op Jorrit. Het weer wel de mooiste sprong op de zien. Ja. Het enige wat ontbruts weer dat er net een rechte oorgang. Ze krijgt op 9 meter hechten. Komt er om, meisje nummer in. Zetgang. Insprong is wel goed en dit liep het echt wel goed, maar hij mat nou te snel. Nou, had hij nou van de afstand? Hij had een afstand. Het zal een hele heuge 15, misschien een lietse 16 wezen. Ik denk het eigenlijk om en erbij. Maar 16 jongen 30, ik denk het correct net. En dan was de wedstrijd hier even stil want de lijnen die verdwijnen even uit het zonnebed. En de trekker met de vrees, die zal even heen weggaan. Hier terug het zonnebed om alles toch wat los te maken. Alles natuurlijk voor de veiligheid van de leppers. Zeker die kanon, als ze 20, 21 meter springen, die komen met barst in de wereld natuurlijk van boven. En hoe beter de ondergrond prepareerd is, hoe beter dat ik van jou gestel is. Wils wij nog één sprong te goede ha en dat is de sprong van Nienke Klein. En Nienke met verder springen als die 81 van Nienke Kampen. Dus er gaat sowieso een Nienke mee naar de finale. Maar we zullen zien welke. Sprong al tolverzonnen en een keer wiet. Dus ja, er moet wel even wat gebeuren. Jarret Boustra eindigt trouwens op 15:29. Oh ja. Ja, dan ben je laatst hè. Ja, ja. Dat is al het niveau van de jongensgroep. Dat is prima. Nienke Klein-Velderman. Draait om de pols heen, maar dit gaat wel over de punt en dit lijkt het heel goed te gaan. Ja, ja. Oeh, Zo. dit naar de finale. Dit is echt 14 meter denk ik. Zo, dit lijkt het erop. Ze is er zuiver. Jongen, Een beetje, jongen. ja, ik denk bliksem, wat doe ik finish. nou? Jongen, jongen, jongen. En dan Ze draaiden er een beetje heel omheen en de kan oren ze die dwars oren sprongen. Nienke er wel eens uitwippen. Dat doet ze, ja, dat doet ze. En dan spring je naar je persoonlijk record en dan ben je gewoon vierde. Ik denk dat dit vierde is als die 14 en dat we hier echt voor Nienke een persoonlijk record hebben. Het persoonlijk record is 14:09. Ja, ik denk dat dit vierde is, ja. Frederik Boersma, de lepper van de club, maar ik de man met de grote trekker en de vrees. 14,5. Nou, 14,5, dat betekent net alleen nog een persoonlijk record, maar ik een tweede plak in de wedstrijd voorlopig en mij in de finale. Ja. De eerste twee sprongen draaiden ze beide insprongen een beetje raar om een pols heen en toen hier ze net nog de mogelijkheid om hem rug te loeken. Ze bleven naar het zonbed zien, naar het plakbed en het taboe en ja, na 2-3 klimslagen draaiden ze er weer achter. En gang de polskeer ze rug toe en springt ze gewoon naar persoonlijk record, 14 meter halve en plaatst zich daarmee als tweede finalist in de finale.
Nou, wil dat er Nou. vreesd wordt, kunnen wij mooi even een tussenbalans op meidje in de categorie famkes. Op nummer 1. Sanne Boustra, 14. Nummer 2 is correct. Nienke Kleinvelderman, 14 Olve. En op het derde plak, Noah de Boer, 83. Een heel sterk finale veld. Spannende categorie. 2 persoonlijke records in deze categorie. Dus die gaan mooie wedstrijd zijn laten, onnota. Bij de jongens op nummer 1. Sietse Lefferts, 1841. Op nummer 2. Joreman van de afdeling Boetenpost, Martijn Suddersma. 1665 mag zeggen, tweede plak. En het derde plak is daar toch voor Riemer Zielstra van eerst hem, maar die 1639. Die zorgen we straks voor hem in de jongensfinale. En voorlopig in het klassement van de senioren, daar is de vierde sprong op Namekaam van Fijke Stellingwerf, de man met de pleisters, 1844. Tweede plak daar Minne Smit, Santje 22 en een mooi derde plak voor Dietmar van der Mal, die Santje 29. Ja, die mag je voorlopig nog een licht beetje hopen dat ze straks na het geweld van de topklasse nog bij de top 5 zitten, want dan mag je ze nog wat springen. Maar ik denk en ik hoop ik een beetje dat we jong toch nog wel een stukje verder gaan. Ik denk hier maar wel vanuit, ja. Nou, en had je dan even sjoggen naar de hele eerste groep, dan mag ik toch zeggen dat de sprong die mij het meest bijbleunde, misschien wel de sprong van Jorrit Boustra is. Bovenin die halve hele meter. Absoluut. Ja, en de famkes topklasse, die ja, dat is toch wel de meest spannende, denk ik, tot nota west. Tenminste wel wat we tot nota zien hebben. Want in de mixklasse, ja, weer toch de afstand van Fijke, 1844, wat er toch wel een beetje bovenuit stut. Ja, maar die man kan ik wel verder, hè? Ja, zeker. Maar gewoon even zien waar bij de famkes is het telkens een stuivertje wisselen. Is maar waar je het er maar in de finale. Nou, in ieder geval een mooie eerste groep. Eerste blok. Ja. Dus ik ben benieuwd wat het straks wordt. Ja, voor jouw mensen nota in dit veld weer de eerste afstand van het seizoen tot nota. Ja. En ik ging er een beetje vanuit dat er in het volgende blok nog wel eens wat... Ja, weinig wiertsprong, dat heb ik wel eens oors. Dat is op zich ook wel leuk. Want ja, voor sommige toeristen is het leuk natuurlijk de wiertsprong, maar voor de vierlap-kenners zelf, ja, daar haal je net zozeer een heel soort voldoening uit. Een soort scheve sprong in het begin van de wedstrijd. Maar de laatste blok liep alles weer beter te gaan. Dus wij straks beginnen met gelijk een van de grootste kanshouders voor jou, het Germ Terpstra bij de junioren. Hij zet alvast de pols op afstand waarvan hij denkt dat er gelijk kan knallen. Nou ja, laten we dat er dan toch maar even bij pakken, want het kansrecord van de junioren hier in Boetenpost, dat wie destijds, het zien we hier alleen, een evenaring van het Nederlandse record. Ja. Dat stie opname van Jacco de Groot. En dat wie een Age Hulder uit Burgum, die dat even nade. 2041. En dat is nog altijd het kansrecord hier in Boetenpost. Ik zou de sprong nog voor me van Hagen. Goh, wat klapte die er een eind uit, weer die sprong. fantastisch. Die pols die boog en die laatste klimslag zwiepte er en werd er zuiver gelanceerd. En ja, je short net vaak, maar als een sprong je bijbloot, dan weet je dat het een vieren is. Ja, de Hagen weer toen in topvorm, want dat is nevens mij het zien in alleen. Ja, dat is heel. Dat is hetzelfde hier, dat het kansrecord hier bij de senioren deelzet worden. Ik zie in alleen dus. Terug Bart Helmholt, en dat staat echt nog altijd, dat staat op 21 Santje. Nooit weer in elkaar. Wonderlijk. Tjoe. Nou, dat is ook een leuke uitdaging, want er zijn een protte topklassers die het PR nog net zo vier hebben. Nee. Dus die zullen dan. Nou ja, en vooral mij zijn totaal naar je skons. Ja, dat we dan toch de kansrecord van de vrouwen er ook nog even bij pakken. Hè? We krijgen de famkes aan, dat kansrecord staat op 16.04.
Bij de vrouwen staat het op 1624. Nou ja, diegene die dat hier, die leert net meer. Want dat weer Marit van der Wal, die is verleden die stappen. Die had dat een paar jaar hier in moet postdel zetten. Maar er ben om het nota nog geen vrouwen West dit seizoen die het 16 meter leert had. Dus dat is best wel een uitdaging. Ja, dat is een heel eind. Maar ja, ze het toch elke keer. Het is een soort van golfbeweging. Hè? Dan heb je weer een goede lichting en dan een iets mindere. En dat stimuleert weer de volgende lichting om weer verder te springen. En ja, ze het toch altijd trouw. Maar het is mooi om te zien dat er een soort goede leppers om zit te komen. En vooral de juniorengroep, want ik weet dat er bij de senioren een heel soort leppers binnen die zijn van het kan wel eens een keer mijn laatste hier worden. Maar de juniorengroep, de wat betere springers, maaien volgens mij bijna al hier nog een hier. Dus ik ben vooral wel benieuwd wat het volgend jaar gaat qua topklasse. Ja, ik weet dat Wesse Broekstra die maar doet. Om het wisten wel oer. Germ maakt met mij dan hier. Germ mij dan hier en McGill die... Weet ik, hij is dan ook net zo goed. Ik dacht dat ze alle hier nog hier mochten. Maar nou, Timo zit er correct in. Ja. Hendrik Jacob zit er ook correct in. Nou, het zonbed is weer opnieuw geprepareerd. Maar dank aan Frederik. De indicatielijn worden weer even deadline, zodat de springer altijd dan liefst in ieder geval gelijk weet hoeveel je er ongeveer springt. Want het is zo'n zonbed dat het echt voor het publiek leuk is om een schatting te maken van hoeveel je bibben. En dan zien we dat Germ er zin in had. Hij zet de pols alvast op zijn plak. Hij drukt hem een heel eind uit de hoorn. En ek Rutger Piersma het te plak zetten. En dan hoop ik dat degene die achter de jochten beginnen even een van de groepen jeder green jou dan horen dat we ze even omste beurten kunnen volgen. Want het binnen toch wel twee springers die we beide willen zien, hè? Germ en Rutger. Ja, we hebben nog net de beste soort afstand, maar als die er mooi tellen, dan hebben we direct al een... Er wordt even om even contact tussen de senioren en de jongens en de middelste skongers. Waar je de eerst? Senioren gaan eerst. Wie volg je eerste sprong van Rutger Piersma? Bij de senioren. Hier hebben we heel soort lengtezonen. Let er niet vergeten dat dit de regerend Fries kampioen is. Met een persoonlijk record van 21.00. Maar eigenlijk een hele goede sprong. Goede loopingssprong. En mijn speelsgemak wil wie zorgen dat Hilde van der Wij bij de insprong gelijk de pols mist. Misschien verblinden we het. Maar nou alle eigen op de middelste skongers. Het fenomeen dit hier. Germ Terpstra. Kwam al tot 21,20 meter. En ja, op een skongers als deze is dat natuurlijk... Eerst maar eens richting schoonsrecord. Dat stiert nog altijd op naam van Wesse Broekstra aan jongetje 92. Wat ken Germ in zijn eerste sprong. Ja, dit. Nou, op safe. En een paar slagen en mijn gemak oer die centimeterlijnen heen. Ja. En nou, dit is een warming-up sprongje. Ja. De stok en een stuk verder. En dan wordt het aansvallen eens even zien. Ja, het is toch even een beetje aantastend van oké, had ik hem nou meet, want hij kiet een beetje jongen. Hij had hem best wel 4. Alleen hij kan nog een heel eind verder. En ja, dan is het gelijk alweer 3 springers kleren op de skongers. Wij zien dat Hanneke Westert de skongers, of de pols als eerste te plak had. En zich daar voorbereidt op haar eerste voorronde sprong. Ja, bij de vrouw weer. Ja, en omdat we de beste 4 afstanden tellen. Cameraman is Corneille Bitiri. Die al jarenlang uw vaste cameraman is bij deze livestreams.
ken iedereen, volgt het van jou, brengt het in mijn eigen prachtig in beeld. En had nou de Haderal speelster bij de vrouwen in beeld. Hanneke Westert, ja, zij is houdster dus van het Famkesrecord, die 16.04. En had dus Charlotte dat het je wel 4 ken. Komt zo met onderin. Die is goed, maar Nou, hoe 4 komt Hanneke? Nou, in elk geval begint ze oer de 3 meter, maar het Ja. is nog een beetje zuinig. nee, het is ook van Hanneke even misschien natuurlijk weer derde stiet. Ze klimt een soort uit de voeten en doet dat goed. Maar dit is een sprong, nou ja, mooie opbouw. Wilt we Freek Kramer. Freek Kramer zijn eerste sprong maakt. Dit Die liep het trekt heel zo mooi voor beginnen Freek. als de Ja, vorige wedstrijd die Boetenpost. die had er zin in inderdaad. Dit is gelijk hoe een jongetje meter, mij speelt gemak. Want Rutger Piersma weer niet krijgt de vierste, maar Ja. Santje 92. Maar dit is een roem verder. Ja, en dit zal een dikke jongetje wezen, een jongetje 30 om erbij. Ja, vorige keer Iepender hier met 20-25. Dat wie Ja. eigenlijk de winnende sprong. Ja. Deze gang wat sneller. Wils wij krijgt jaren dat de sprong van Germterf nog net helemaal opnieten is. Nee, Dus dat daar zit er wachten we nog even op. Wils Michiel Zielstra daar al klaar zit om zijn sprong te maken. Had die Pols echt een heel eind in het water staan. De lange jongen van Drielst. Volgens mij is er inmiddels binnen, dus we wachten nog even op. In ieder geval is het stokje maar de start zon van de bij. vrouw zit er ook nog in. Dus er is wat storing in de meetapparatuur, had ik het idee. Maar Michiel maakt zich in ieder geval klaar voor zijn sprong. Ja, Michiel Silstra. Zo'n haast vergeten, maar dit is de regerend Nederlands Vaardig kampioen. hier in bij de Drielst. junioren. Ja, wat een fenomeen. De enige Friese winnaar Ja, in Drielst verliezen hier. Zijn ultieme sprong. 1 keer jocht. Stiert treden in het klassement. komt al een goeie loop. Goeie insprong. En dit lijkt het gelijk heel goed te gaan van Michiel. Dit wat te scheef. Maar dit keer ik voorbij de linie van Santje Wel over de Santje meter. Ja. Maar ja, het oude euvel wat er toch heel vaak hit, hij gaat haast altijd naar rechts. Ja. Nee. En dat kost meters. En wie kunnen melden dat Freek Kramer op dit moment de leading had met 9 meter 24. En Germ Terpstra kwam tot 8 meter draaien in zijn eerste voorrondesprong. Draaien klemslag. Ja. Inger Haastra. En Inger gaat te scheef. Wel roem over de 3 meter. de richting. En zou niet zijn, ik ben een stukje verder. Dat hebben we natuurlijk het liefst. En Michiel Zielstra. Nou, Michiel Zielstra nog krijgt Santje meter Ja. meter te zien. En die komt dan Santje. Nou ja, voor een eerste sprong Ja. is dat net zo gek, maar Derde verder, maar 10 goed. Sietse Bokma. Bokma. De winnaar van de laatste 2 wedstrijden. Ja, 21 jongen in het heidenskip ook het goed ha, Ja. is op dreef. En ja, deze scores, ja, die leiden bos succes, maar bij de insprong gliert het gelijk een stukje naar beneden. En ja, dan is de sprong verlen. Zijn eerste wedstrijd weer in de topklasse, want hij weer mixklasser. Ja, nou ja, En prompt wint het plakken. En net zo'n beetje ook, want 21.09, dat is maar correct onder zijn PR. ja, En hij vult dus hier het plakje op van Isbrand. Galema die het helaas geblesseerd tussen zit. Maar doch dat mij verder voorlopig. ja. Spannende tijden voor hem. Zij verwacht je binnen een paar weken hun eerste poppen. Dus ja, op welke dag bad dat, hè? Ja, Inger Haastra. Krijgt onder de NWM of krijgt ervoor of krijgt erna, ja je weet het net. nou ja, het scheelt dat er dan in de buurt is. Ja, Timo van der Knaap. Vlienen hier nog Fries kampioen bij de jongens. Ja, dit liep het erop. Timo maakt je gelijk een goed begin. En nou eerst de eerste junior. Degelijke sprong. En zit er gewoon voor tussen, hè? Ja. Hij gaat nou redelijk rap hoor, maar op zich wil je zeggen het er technisch goed uit. Geen rare insprong. Loop kan mooi uit.
Dus straks gewoon een stuk verder zetten en precies hetzelfde doen en dan best een meter verder. Nou, bij de vrouwen winnen we nog een paar afstanden verschuldigd. Want Inger Haastra had wel degelijk de leiding genomen bij de vrouwensgroep. Tredje 25. Tweede is daar Hanneke Westers met tredje 10. En Hilde van der Waai met 12.02 is derde. En wat doet Pieter X. Westra? Nou, die gaat ik roem over de tredje. Het zou me niks verbazen dat dit richting de 14 al gaat. Ja. Dus elke deelnemer die je komt, gaat over de oren heen. Hè? Ja, en Wiels het eigenlijk, nou ja, het is echt nog ziekje. Hè? Ik bedoel, 2 klimslagen en een uitsprong en ze binnen. Dus ik hier ken de Pols een stuk verder. Ja. En de laatste wedstrijd hier in Boetenpost was misschien ook net echt een goede referentie, omdat het volgens mij toen al je kelt en ja. Toch waren er nog redelijk sprong, alleen het begon al je wiet en het weer koud. En, ja, meer spieren en koud, nou is het zijn hoegestelde. Ja. Bouke bij de topklasse. Snelle klimmer. Zullen zien wat Bouke hoe het van plan is. Bouke zit gewoon 2 in het klassement, hè? Ja, achter Freek Kramer. Dus, je dat al heel goed, die heidenskippers. Nou, hij komt in vorm. Ja. Alleen dat deze sprong dan net, zelfs met Freek. Ja, ik kom net lekker in de pols, zak het gelijk naar beneden. En ja, als je die pols in je 50 uur te honger haalt, wat dan ook, maar je komt 20, 30 centimeter minder uit dan normaal, dan had dat gelijk zoveel invloed op die insprong. Het mat bij die jongens is de... Nou ja, de marge van fouten is gewoon volle liter. Wils wij hier de Sietse ketelaars joggen bij de junioren. En die mist hem echt volledig. Ja, dan is Pieter Westra trouwens bij de vrouwen toch de naaie nummer 1, hè? Ja, 38. Dus je gaat daar alle keer heel tijd een licht stukje verder. Nou, hou dit vast ook zeggen, ja. Dan komen we uiteindelijk wel bij 16 uit. Ja. Sietse Bokman nog Santje 02. Nou, Bouke de Jong, ja, 1568. Dat weer een sprong dit. Vierste hutgang. En deze dame, Femke Rispens, die had je wel een 16 meter sprong in het verliezen. Vlak onder het schaansrecord ziet ze toen. Hele mooie insprong. Dit leek het heel goed te gaan voor Femke. Dit is richting de... Ik denk ze maken nog een klimslag, maar dit is een hele dikke 14 heel. Ze weet het zelf weg. Shit, ik hier nog een klimslag meidje maken. Denk ik tenminste. Voel er wat vreemd uit. Luts hem nou een beetje briek. Wils wij zorgen dat het biedt waarom Helien het clipje los zit, werd er dat Femke waarschijnlijk de pols even omrennen mat. Ja, het touw is er al. Er zit maar een sluiting op die ervoor zorgt dat ja, als het touw ergens achter het hekje bloot nooit maximale spanning kan komen. Dat er altijd een los zit. Alleen ja, als het dus te hut naar de andere kant al loekt, dan zit dat clipje los en dan mag je hem dus even omrennen. Nou, wij zorgen bij de senioren scoons Rutger Haastra kleerstaan. Ja, die won ook al een wedstrijd, hè? In Burgum. Hij oer de 20 meter daar. Hij is eerste IS senior, maar voorlopig biedt er een prima te handhaven in de topklasse. Degelijke springer. Het is een van de nieuwe generatie die dus in de komende jaren het stokje opnemen moet. Dit gaat iets te snel. Ja, ik vind ze alle keer wat voorzichtig te nota. Er zijn net volle die voor het bord weg. Nee, klopt. Is ik net slim? Dat mij, ik daarvoor had ik draaien sprong, maar... Ze bouwen het op. Ze bouwen het alle keer op, ja. En ik denk dat ik mij spelen dat er zo'n beetje weersprong ben voorlopig. Op het middelste scoons Hendrik ja, Femke Rispers, ja. 14-22, dik op kop, voorlopig. Hendrik Jacob Krolk en promovendus. Vanuit de tweede klasse, beste afstand delzet. Waardig vervanger voorlopig van zijn broer. Riemer Durk, die is intussen senior. Maar deze Hendrik Jacob Krol die manifesteert prima in de juniorengroep.
Dus wij zorgen dat op een Zijn middel... PR Santje 99, dus die hekt echt in de 18 meter om. Nou, die valt wel dit seizoen, daar zit ik net doorheen. Zullen we daar op een vierste scoren Tevens had maar klaarstaan. En op een middelste scoren Wisse Broekstra. Dat is de man die hier het junioren-scoresrecord nog in handen had. Dat weer op diezelfde bad, hè. Ja, En die leefde toen, 92. Dus die weet dat het je via ken. ja. Dat even een tape komt op pols. Op dat plak willen erin springen. Nou, dat kunnen we straks mooi controleren of dat lukt. Zet de pols ongeveer een dikke oorlometer uit de hoorn. Wil Marije zien dat bij de Rijtsma. Famkes Marijke wel wat gakt. En ja, iets te vier. En dan haal je het derde punt net. Dan krijg je eerst Tevens Hopma, de veteraan uit Haas. Wat is Tevens in Fiesta dit hier? Wist u dat Tevens van? die had dit hier, even zien, 1959 noteerd in het begin. Ja, nou, dit leek het op zich wel een goed begin. Een beetje zwier. Maar dit ging wel heel snel. Ja. Dus dat zult Tevens echt weten. Wisse Broekstra, de middelste batter. Wat ken die? Die zien Wist gerust- hier ook al een beste sprong hoor, een weekend. 1880 of iets dergelijks. Jongetje. Ken natuurlijk volle meer, dat die maar dribbel er maar uit is. dit leek het correct iets leger. Net een heel raar begin voor Wisse. Maar die dribbel in omloop maakt dat het polszetten zo moeilijk wordt. Ja, daar is Want niks zit de aan. dribbel erin, dan maakt de pols dichterbij. En is de Ja. dribbel eruit, kan er wel een hele meter verder. Ja, het is En nou heel vlinder lastig. hoor. Ja. Ja. Maar ja, dan zet er hem aan verder en dan had hij de dribbel weg. bij wijze van spreken. En dat maakt het lep natuurlijk voor hem heel ingewikkeld. Ja, en heel frustrerend. Maar Maar hij Op had de zich laatste zijn- weekend toch wat resultaten hellen. Want zijn afstand, zijn vierste afstand is intussen wel weer over een jongetje meter, Ah ja. een jongetje 14. En nou ja, dat is hoopvol. ja, Maar dat is een jongen natuurlijk. Hij sprong bij de jonkjes al 2022. ja, dat klopt. Dus dat, Maar goed, dat ja. hij het kent, dat Dat- is de vraag net. Alleen Nee, dat klopt. krijg er maar even uit. Ja. Alleen ja, dat is ook net dat je altijd een liekevolle trokgroeien natuurlijk. Hè? Maar hij was er al heel betierd bij. Hij sprong heel betierd 4. Hij heeft nog steeds het Nederlands jongensrecord. Ja. Wielst Germ destijds langs de 4 het sprong bij die jongens. En nou juist de laatste periode enorm groeit is. En ja, eigenlijk nog steeds diezelfde stijl wat onhouden had. Alleen dan nou die pols echt verder in het water had. En ja, dat is op dit moment de man. Maar het zou leuk zijn dat Wisse weer die dribbel eruit krijgt en echt progressie boekt. Dus wij in ieder geval eerst nog even naar de Famkes jongen, of bij de vrouwen, sorry. Nee, Femke Brouwer. Mij haar onderin. En dit lijkt het echt een hele goede sprong te wijzen. Als ze eruit klimt, ja. Dit Dit, vier wij de eerste. dit En dan is die- een dit dan hele richting dik. 14. Dit lijkt het erop, ja. 14-22. 14 heel Dit is zeker. sowieso 14 heel, ja. Nou, ik zie... Vier wij de eerste tot nota en dan zit er toch een hele mooie opbouw in die groep. Ja. Wilst wij bij de senioren zorgen dat er in ieder geval iemand in zijn bril springt, Fiona. En dat Ja. is Nart Bronsma. Dat echt wel vaker. Ik ga me wezen, geloof ik. Was met de Cinderbril jongen. Ik ben benieuwd hoe het mij zien leersk is, want daar heeft er toch wat last van. Al in Griep Sjerk. En dat hindert hem vaak toch wel wat. Ja. Oh, dit liep het op zich goed te gaan voor Nart. Dikke jongetje, heel. Nou, krabbel een 18. Of een krabbel een jongetje. Het eigen inderdaad, wat zwier. Het moest wat langzaam, kan wat langzaam op gang, maar toen er een keer bezig wie. Nou, mooi beginsprong. Maar bij de vrouwen hebben we een nieuwe lijster, want Femke Brouwer noteert 14-52 en dat is op dit start de te klapje afstand. Ja, we gaan nog één sprong in de eerste ronde te goeden en dat is die van Jan Terenauta. Ja, Had het je is er- van Abigail. Had je een keer een achteroor salto maken bij de insprong, wist je het nog, Freek? Die gaat viraal. Ja, Ja, die is op internet. wie net de bedoeling, maar hier is zo volle power in een ren. Vierlap salto. Ja, En komt er mooi inderdaad op het
Wisse Broekstra noteert 1654 en dat is in de juniorengroep het vierde plak. Ien stiert daar voorlopig toch Germ Terpstra met die eerste vlugge sprong van 1803. Tweede is Michiel Zielstra, Santje Sien. En derde is daar Timo van der Knaap met 1696. En zoals je toch dat, ook al is het nog net heel veel, maar dus is dat Freya Kramer, Germ Terpstra, beide zeg maar de nummer 1. Ja. En beide krijgen gewoon wat verder springen als de rest. Dus hun basis is gewoon wat verder als het gemiddelde. En ja, is Freya Kramer even een drege week aan hier, want die op trein over de batten stapt en een keer uit de plaats klapt. En de omring even bij waarom eerst maar naar 12 meter. Vertrouwen weer voort. Maar die hier in het Heidenskip toen voor het eerst weer toch weer ietsje de loop wordt verlengd. En dan springt er heel makkelijk die 90 meter. Ja, precies. Of zo. Ja. Maar hij wie zo in bloedvorm. Ja. Want die boetenpas sprong er 3 keer over de 20 meter. Ja. Maar dat is wat ik vaak weet. Als je in vorm bent, dan de vorm groeit natuurlijk tijdens het seizoen. En doen we steeds ontspannender. Het begint wat harder erin. Doe maar die onrin en alles maar continu onpassen blowen om de vorm die het haast. En dan kun je dus toch blijkbaar heel onzeker worden terug aan als dan polsmissen en hoe de batten stappen. Jan tegen mijn sprong, die zakken een beetje naar beneden en dan is de sprong eigenlijk al wat verlengd. Makkelijker. Je mag dat blauwe onpassen in zo'n seizoen. En als je er inderdaad 1 keer rader doorheen stappen, dan is dat toch een beetje onbewust wat je dan patten speelt. Wij gaan alle deelnemers van deze ronde 1 keer gaan en we beginnen dus weer bovenaan de lijst voor ronde 2 met de topklasse vrouwen, de junioren en de senioren. Het betekent op de middelste batten dat we zoeken naar Germ Terpstra. Ja, die is mij ontstaan te klapje mooi dit seizoen ontnota. Want ik als junior wist hij al 5 keer de vierste afstand van de hele Jonnedel te zetten. En we gaan het even uitrekenen. Maar de 2 sprongen die er al maken in vorige wedstrijden, komt hij nu al uit op een klassementsrecord voor de junioren. Dus nu al verder als er ooit leapt is. Dat is dus de optelsom van de zo'n beste wedstrijden. Dus zoals ik denk dat Germ eerst gaat en dan Hilde. Ja, daar komt Germ er onderin. Ze krijgt vol te snel. En dit liep het weer super te gaan. Dit alweer een stuk verder. Ja, daar komt weer een dikke meter bij. Maar het gaat nog te vlug. Vol te vlug. Die pols gaan weer 30 centimeter verder in het water. Maar hoe dat weet er zelf. Ja, de vorige keer in Boetenpas miste er de finale. De laatste keer? Maar toen meldde Michiel Zielstra hem al. En mocht hij alsnog meedoen. En vervolgens wint hij hem dus. Hilde van der Wij gaat te wetter. Hier de eerste sprong 12.02 en bleef dus op het 6e plak staan bij de vrouwen. Dan had ik geluk inderdaad hoor. Dan had hem red. Ja, precies. Oors hier die wedstrijd natuurlijk nooit weekend. Nee. Zo hij er smoor in, want dat was de eerste wedstrijd hier. Hij moest even een ziekje naar je grindbakken en hij zei, verdorie, ik heb een beetje brik zet. Ja. Ik woest graag nog 1 keer. Ik kon skriven in de finale. Toen werd het voor het bingo. Toen werd het op 3 centimeter naar 20 meter. Ja. Dat is Germ. Hij had dus nog de mogelijkheid om alles in 1 keer in 1 jaar te winnen. Ja. Naar mijn weten is er ooit 1 wedstrijd die alles won had. Alle wedstrijden, dat is Pieter Koorn. Voor mij had hij alles in 1 wedstrijd, of in 1 seizoen won. Bij de jongens toen. Bij de jongens, ja. Maar dan nooit jij er voor mij 1 wedstrijd die dat in Friesland voor gekregen had. Nou, dat ik weet, maar... Tenminste, er is altijd nog in Holland bij de Famkes en Gemma van Oosterom die alles wint. Ja. Die had al wat wedstrijden won. Maar ja, Germ staat ook al op 8. Ja, dat gaat super. Rutger Piersma. Yes. Ja, die maakt nog wel even een inhaalslag meidje, hè? Want die stier op de wip na de eerste promotie-degradatiemoment. Ja. En dan ben je toch regerend Fries kampioen. Ja, nee, klopt. Het is een man die vaak later in het seizoen in vorm komt, maar die begint nou toch wel een beetje onder te komen. En deze insprong, nee, dat is hem net.
Maar de keren dat er Fries kampioen worden is, hij is natuurlijk 2 keer Fries kampioen worden, wie er echt net de nummer 1, of tenminste net de favoriet. Nee. Alleen nog die er het wil, dus hij weet gewoon heel goed te pieken op het juiste moment. En dat is natuurlijk Jalwijs Augustus. Ja, dus hij had goed. nog even. Hij had nog even. Je wil het toch net als lijstvulling wat meespringen, toch? Wilst wij hier eens zorgen dat Hanneke Westert zich net verbetert, denk ik, of om en bij dezelfde afstand komt als correct. En die leidt hem eigenlijk gewoon 4e. Ja. Voorlopig. Wilst we kunnen melden dat Germ Terpstra een meter vierde sprong, Njontje Tolve en daarmee de 4e afstand van de Dijdel zet. En dat shot Michiel Zielstrijk. En Jere, dit lijkt een hele goede sprong van Michiel. Springt 4e, denk ik, dan die afstand van Germ. En dan gaat er een keer recht, hè? Zo, hij zei dus om een beetje zenuwachtig worden, bijna bovenin de slagjes worden. Wat liefst hij begint wat heel goed te pakken. Maar het lijkt alsnog 4e als die Njontje Tolve. Nou, hij ging recht. Ja, dus, en als hij recht gaat er 4. Ja, die lange frotten die gooit er vooruit. En ik denk dat dit gewoon heel lijn is trouwens. Ja, Freek Kramer is naar de 4e hè, van de dag. Sorry, ja. Njontje 24. Dat is maar zo. Germ nou Njontje Tolve. Ik denk dat dit 4e is, ja. Dan wacht je de afstand even aan. Michiel Zielstra. 9 meter 48 voor Michiel Zielstra. En springt daarmee inderdaad de 4e sprong van de dag. Voorlopig ja, want degene die dat echt shot, dat is natuurlijk degene die Nomad, die daarvoor de 4e van de dag hier, Freya Kramer. Ze krijgt goed van jongetje 24, dat gang nog super snel. Ja. Dus Freya kennende zet hem gewoon 20 centimeter verder en ja, als er hetzelfde dat is krijgt, dan gaan we richting de 20, 21 meter, Freya. Nou, ik zit er een beetje op te wachten eigenlijk, want... Dit liep het erop, dit gaat richting de 20, gaat hij recht. Nou, jongen. Dit is vol een 20 meter. En ik ben mijn speelsgemak. Een wereldeind uit koers. Land vlak van zijn omke. Ja. Klaas Springersma. Ja, het is lastig vanuit deze positie te zien of het wel of net 20 is. De commentator hier roept het in ieder geval om. Zo, die Line leidt op Njontje, hè? Ja. Dat baltje leidt op Njontje 24, maar het is nog een verder dat er is. We zullen het zien. Dik 20. Pakt je de eerste 20 meter? Ja. Maar hoe volle? Een dikke meter verder als correct. 2036 van Freek. Oh, maar die is even de vraag in. Inger Haanstra. Oei. Dat scheelde heel weinig. Er wordt gelukkig een beetje meer weg en dan wordt het direct spannender, hè? Ja. Nou ja, dat moet ik wel natuurlijk. Er moet nog wat gebeuren. Die 1452 van Femke Brouwer, die stiet gewoon. Maar een supersprong van Freya Kramer. Constant, 20, 26. Ja. Dat zit er die 20, 25. Nou, hier. Timo van der Knaap. De nummer 3 in de wedstrijd. Maak het hier een hele goede sprong. Ja. Dit hier echt richting de jongetje. Ho! En die gaat mij in het geweld, want dit is echt niet meter. Denk ik. Ja. Inderdaad, het blauwe baltje leidt op de afstand van de jongens. Dat is 1848. Maar dit is een goede verbetering van zijn eerste sprong. Kwam eerst dat 1690 en dit is ongeveer 1830, 1840. Zo begint deze wedstrijd langzaam onwarm te rennen. Misschien nou bij de senioren ziet ze bok maar kleersteen. Je krijgt net een geweldige loopsprong, dus we zullen zien of hij daarin wat in onpast had. 18,29 meter kunnen we noteren voor Timo van der Knaap. En die verstevigt daarmee het derde plak bij de junioren. Mooi niveau daar hebben, hè? Ja. Nee, dat is een mooie categorie om te vallen. Ja. Ziet ze bok maar. Ja, dat is ik de man in vorm. Die zal ik mij willen naar de finale hier in Boetenpost. En waarom zou dat net kennen? Ze krijgt zakken er een beetje en nowhere. Hij klapt er iets te plat op. Komt op 4. Maar
Het zit hem in een loopinsprong. Want op 4e plek is minus Gelukkig. 72. Die maakt er Cool nog. hè? Het is toch? 3 vellen. Ja, dat weet ik maar. Ja? Wil je hier makkelijk toe gaan? Ja, Piet werd wel te vlug. Pieter X Westra. Ja, hier een hele goede sprong. Pieter X Westra docht weer een gooi naar het podium. Steert al treden, maar die tred hier 38, maar er komt wat bij, denk ik. Ja, ik denk dat Pieter hier naar nummer 2 gaat. Of soort verder wijzen dan die 1452. We moeten het even zien, maar En wat stokje eruit zetten dit moet. gaat wel in ieder geval naar de 14 meter. Ja, de wedstrijd ontwikkelt hem de goede kant uit. Sietse Ketelaar uit Heeg. Nee, ja. dit is polsje te 4. Ja. Maar ze zoekt je de grenzen op en Ja. dat maak ik wel hoor. Ja, er is weer een januari in Maar dat gaat echt een keer goed dadelijk. Of wie het eigenlijk luidt. Rutger kan er nou bijna nog wel niet zetten, maar een stokje. Ik denk dat Wij wachten hier nog op 12 afstand. Die van Sietse Bokma en die van Pieter X Westra. van de mik. Wils we wel wat probleem hebben met de meterapparatuur, dus Zit wel eens even een storing in, maar dat wordt ik heel dit weer oplost. Ja, Femke Rispens. Die krijgt heel mooi die 1422. Ja, die staat nou voorlopig gewoon op 12e plak. Ja. Want Maar ja. Femke Brouwer gaat daar roemoe heen en ik ben nijd wat Pieter X Westra nou dadelijk noteert. ik denk dat want, ze op nummer 3 staat nou, ja. dat zou samen kennen. Hendrik Jacob Krol Komt tot uit Heeg. zo'n jongen. Komt er mooi inderdaad op de derde plak. Het 4e plak lijkt wel Rutger Piers. En Sietse Bokma noteert 18 meter 90, dus die zit echt zin de nieuwtje om. Steert hij mij voorlopig te redden. En daarmee Pieter X Westra. is de 4e afstand nou in handen van Komt tot 14 meter 70. Rutger Piersma. Santje 92. Dat is de drompel voor de finale van de topklasse. Bouwkom als je nog in. Ja, die zit er nou net bij in die top 4. Dit leek het beter, maar Nee. nu hadden de Pools lekker vast. Insprong is goed, maar dan zit die Pools gewoon vol te 4. Wils we kunnen melden dat krijgt bij de dames 1436 sprong is er op Pieter X Westra en zij daar gewoon tweede mee staat. Dat betekent dat Femke dus die no springt op nummer 3 staat. Hier komt Femke Rispens. En Femke die wordt zichzelf Rispens. daarmee verbeteren en dat lukt net met deze sprong. Dus zij zit op dit moment op een wip. Gaat zelf nog in je sprong te gaan. Maar goed, hier lever die positie even wat verbeterd natuurlijk. Wie zou nou bij de junioren dat Hendrik Jacob Krol Nee, de pols net onder controle had en ja, wie het springt. nou ja, hier 15 in zijn eerste sprong. Hè? En dan, ja, dat is net genoeg voor finale. Dus Nee. ja. Op een gegeven moment maak je ik wagen. Hè? Nou, we gaan een Lietse juniorengroep, volgens mij missen er één of net. Of, in ieder geval is het dan wel bij de beurt aan Wisse Broekstra. Ze krijgt goed voor 60,50. Zeggen technisch op zich net in je zak uit, dus ik ben benieuwd wat Wisse nou doet. Ik zie hem Fiona wel 4 springen eigenlijk, ja? Ja, maar wist het nooit. Nee, En die en kan zo uit het niks kan die in één keer uithalen. Dus, het mag ik wel, want op dit moment is het derde plakje 1829 van Timo van der Knaap. Dan geven we gelijk naar een jongetje 12 van Germ. ja, ja. En Miguel Silstra staat op dit moment dik nummer 1, maar een jongetje, of dik, maar een jongetje in 48. Dus een spannende ontwikkeling daar bij de junioren. Maar we zullen eerst even naar de senioren komen. Ja. Rutger Haanstra. Rutger Haas, Santje 32. Dan ben je gewoon 6 in de topklasse, maar dan ben ik nog mixklasse die verder win. Dus Ja. daar is wel een schepje bij matten. Ze krijgt gangen te snel. Toen kwamen we tot Santje 32. Zij die Pols wel 20 centimeter verder in het wetter staan. Zit een nou beetje beter. leeg in de stok. Stiert aardig Ken beter dan nou. met klim heel zo goed meidje. Klimmen, ken er wel? Dat leek het goed. En Marije Rijtsma wil Ja. dat ik graag. Komt qua hichten
Wij sjoggen gelijk 2 springers tegelijk, maar nou ja, 2 degelijke sprong. Dus dat Marije Rutger gaat richting de 90 meter. Het zijn een hege 18 worden, denk ik. En Marije Rijtsma, ja, die gaat dan allemaal wat uit koers. Ja, klopt. Maar toch een richting de 4 misschien nog. Dan zullen we naar de middelste sprongers. De sprong van Wisse Broekstra. Ik ben benijd. Mij de onderin. Door Zijderstal, de dribbel maat eruit. Die dribbel zit nou in het begin van de loop en gaat iets te snel. Ja, hij reed in verhouding beter als er wel die. Maar daar hadden de pols nog net op zet. Nee, dat klopt en dat is het lastige. Dus ik krijg even soms dan dribbel je aan het begin van de schoen, soms aan het einde. Nou, ik vond de loop, ze krijgt wat beter, maar ja, Wisten die de stok net nevens. Nee, klopt, maar die ging ook al redelijk snel. Dus inderdaad, hij hier nou wel verder kennen. Dus het is wat lastig. En dan weet je, zoals we wisten, ja, hij had nog maar 1 poging. Maar goed, hij zit op dit moment. Hij hier zijn beste prestaties vaak in de allerlaatste sprong. Ja. Dus vlak hem nooit uit. Nee, dat klopt. De catering van Boetenpost. Ja, de eenwandige mens die is belangrijk, zeker op zulke warme jon. De vrijwilligers hier die zetten oeren, polsen te horen. Ken er net bij wij, dan is het wel heel noffelijk dat je ze nou nog even een hapje en een drankje krijgen. Waarvoor hulde en dank. Dus wij alweer tap binnen voor een laatste sprong van Femke Brouwer. Ze zit nog steeds naar deze ronde eerste met 14:52. Wils we hier en nou naar Tevens Hopmas joggen. Ja, degene met de meeste ervaring zoekt hard ze. En ze krijgt goed voor Santje 49. Een loopinsprong die misschien nog een koer nog wat meer op elkaar ongesluiten. Maar we zullen zien wat er nou doet. Loop is goed. Geliert een beetje en ja, weet zelf wel, ja, dan maakt er te volle klauwen om zich in de finale te springen. Dus we wachten ja, wat Tevens doet. Femke Brouwer komt wel lekker in de stok. En nou lijkt het alsof ze zich weer verbetert. Ja. Ja. Is in vorm, hé. Ja, ja. Springt makkelijk 4. En ik moet zeggen, ik zie net toch dat ze de laatste klim nog slag nog zo meid zit, maar haar start het zo beter op. Maar het baltje wordt 10 centimeter verlijn, dus dit zal om en bij de 460 wezen. Nou, volgens mij hebben we dan nog 1 springer te gaan. Volgens mij. Of ben we wel weer helemaal roemen. Wie tevens de laatste? Nee, Nart moet nog en janteren. De orencategorieën, de junioren en de dames, die maakt zich alvast klaar voor hun laatste voorrondesprong. En dat is op zich altijd wel lekker als eerste mast. Dat is altijd een wachtje kerst. Kerst altijd even de pols rustig te plak zetten. Even de tijd nemen. Zien dat het goed in het midden zit. Dat is dan wel weer het voordeel. Als je als eerste matte. Aan de andere kant, als je als laatste in het programma matte, dan weet je ten opzichte van de rest wat je matte springen om in ieder geval in de finale te komen. En als je jezelf al kwalificeert, ja, dan ga je in wezen nog een sprong extra. Dus dat is altijd wel mooi als je als laatste in het programma mee springen. Maar goed. Wij gaan nog zelf wat haperingen in uw systeem, want de standen worden net meer digitaal bijhouden. Ook in het zaalbed staan ze te wachten. Ja, dat is toch een beetje de handicap van het digitale systeem soms. Ja. En dat betekent dat we net precies meer weten hoe de vlaggen erbij hangen, want het zal ongetwijfeld dadelijk hersteld worden. Maar we zijn ook wel benieuwd naar die eerste sprong van Femke Brouwer bij links. Want ik denk dat hij verder weer als die 14:42 dit zal hier, 14:52.
Ja, dan moet iedereen even wachten, want zolang als de stokken net uit het zonbed bij kunnen, kan er ook net leep worden. Nou, ik zie dat ze nou de prikkers eruit halen en dat het zonbed weer onharken wordt. En ik zou naar het ziensprong al weer visualiseren, dus binnen een paar seconden gaat hij los. Maar we gaan in ieder geval zien naar de bronzen. We zien in ieder geval dat Tevens dat 1828 kwam is en daarmee vierde zit. En Nart zit met zijn eerste 90 meter sprong nog steeds op nummer 2. Ja, dit is een mooie sprong om dat uit te breiden. 2036 van Vreekramer is op dit moment nog de vierste afstand. Nart maar onderin en dit, ja, nog had er hem in één keer goed. Alleen nog, ja, dan just Lang net. dan zit er. Nee, maar dat kwam omdat er hem nou in één keer goed hier. Ze krijgt, toen haperde die insprong krijgt even en toen moest er na je derde punt nog beginnen met klimmen. Ja, het komt al je krijgt. Maar altijd al hier op een kroon sluit. Zo hoe het nou bij naar die. Deze sprong weer technisch beter. Dan, dan kan er dus iets minder 4 staan. In elk geval kunnen we melden dat Femke Brouwer haar wel degelijk verbeterd had. Die kwam tot 14,62 meter. En dat is nou de versterkte lerende positie bij de vrouwen. Dus wij zorgen dat Nart zijn zonnebril nog even opdoekt. Gaat er hem vol? Ja. Je zit gelukkig aan een touwtje of een koordje om, dat denk ik droombloot. Want Nou, net de ongelooflijk. meeste zonnebril die ik ken, die zak je gelijk naar de boven. Ik weet wel dat Marcel Nijboer in het verleden wel eens een premie uitgeloofd had. Want die wie regelt een briltje kwijt. Ik hier jaren een week ook een famke die sprong. Ik bij me in het achterhoers in het water. Dan ik op een zonnebril van €100, maar die lijkt er nog steeds leuk. Maar Oké. ja. Bij de dames. Nou. Ja, even nog eens mijn coach Pieter Haastra. 72. Wat markeerde er aan? Hoe maken we dit opvangen in de laatste sprong? Ja, even nog eens. Want ja, hij had nog een sprong. Nou, ik En hij had toch wat ook een er, 90 meter achter zijn namen staan. Dus hij steert gewoon tweede voorlopig. Jan Teren in zijn tweede sprong. Deze loopingssprong liep het al een stuk beter. Jan Teren, die landt. Voorbij die 1844 van Fijke Stelling. En ja, Jan Teren had toch een aparte insprongstijl. Hij had de handen in plaats van heug had er zo wat vlakker. En had heel vaak zijn t-shirt tussen de hoorn en de pols. En gliedert daar toch echt wel wat. Let er maar eens op. Het komt heel vaak voor dat er een beetje gliedert, maar dan had er vaak het shirt ertussen. Dat is niet handig, nee. Nou ja, iedereen had zijn eigen stijl. Maar Nou, daar ben ik meestal die gaan sco-techniek met klimmen bijvoorbeeld. ja, En die hadden dus last van als er haren zo'n pol staan. had hij te... Want dat gliert net. Nee, dat inderdaad, dat is wat Daar stroever. ben ik en- gewoon die pakken oer. Die Ja. hadden minder last van, maar dat is dan een nadeel. Klopt. Nou, we gaan naar de derde en de laatste ronde. En we zullen zien wat dit brengt. Nou, Germ Terpstra is dit klaar, hè? Ja, dan laten we gelijk met mijn viewer beginnen. Op de middelste batten in de Frieske trui. Op dit moment de nummer 2 van de junioren topklasse. Ja. En ja, hij ziet ook dat Freya Kramer bij de senioren al tot 2036 kwamen is. Zijn jongetje 12 is de derde vierste afstand volgens mij van de dij. Maar goed, maakt het ook net uit. In ieder geval zullen we hem zelf verbeteren willen. Tweede sprong van maar is Germ hij nog Terpstra. En nou, daar gaat er, dit werd gaat- dit een stuk beter en nou Ja. gaat er misschien toch richting dat kansrecord. Ja. Als die Nee. meter 48 inmiddels. Die misschien zelf opvielen dan een Juntje Toon of niet de Delft. Kwam krek net lekker uit met zijn klimslagen. En het lijkt erop dat we bij de landing zijn pols even wat achterhoer slaat. Had er wat last van, maar nou. We zullen het straks even zien hoe het met Germ gaat. Hilde van der Wij bij de vrije Git Tuskeef.
En ik denk dat heel dit een uitsprong is. Ja. 12-2, Wiert en ja, dit is net een verbetering. Nieuwtje meter 34 noteren we voor Germ Terpstra. Nou, weer een makkelijk vierde sprong, hè? Nou, ik zal je wel sterker vertellen. Dit is zijn zwakste afstand van het seizoen tot nota. Nou, hij had nog finale, hè? Ja, Vorige maar keer voor liet het Jerk, klassement. ja. Voor het klassement, want al zijn sprong in het klassement ben hij. Ja. Rutger, bij de senioren. Het de Pols nog bol onder controle. En ja, dan gaat dit te snel voor Rutger. En komt op nummer 6 uit en mist het door de finale. Want ik Rutger Piersma komt er nou net ontdaan. Nee, het is nog net het seizoen van Rutger Piersma, want hij komt nou net in de buurt van de finale plakken. Nee. En het eigen wordt zwier, vond ik. Ja, ik dacht al, hij mag wel eens een keer wat vaker in een klimpeel, maar ja, dat, ik weet net of het door mij is om te zitten, maar het is, hij krijgt even hoe de loop insprong is. Als hij goed zit, dan is Rutger samen boven vaak. En het wint wat lietsere slagen, maar als je het nog na je derde punt moet doen, dan is het echt een keer zwier, dus ja. Het mat ik elke keer maar weer natuurlijk. Dus wij op middelste scores. Die Pools een gigantisch zijn van de scores als Steensjoggen. En daar staat Michiel Zielstra, de nummer 1 bij de junioren player staan. Mij zien jongetje 48. Dat is een mooie uitgangspositie. Oh, hij liet de vrouw eerst even voorgaan. Hanneke Wester staat op dit moment op nummer 6. En deze sprong is net, denk ik, een verbetering, een evenaring. Ja, misschien wel iets beter, maar ja, net de sprong waar Hanneke voor naar Boetenpost kwam is, denk ik. Nou, in elk geval geen 14 meter. Nee. En dat is toch wel het minste wat je nodig hebt om in elk geval in Ja. de top 3 te komen. Wij zien naar Michiel Zielstra. Makkelijke lopen. En dit liep het heel goed te gaan voor Michiel Zielstra. En die nog Gaat verder dit dan? dan nog verder? Ja, ja. Dit liep het wel richting de jongetje 60 te gaan. Die springt een lekkere wedstrijd, ja. hè? En als Ceres dat er krek net lekker uitkwam met het klim. Hè. Dus hier nog wat extra tijd. Alleen nog net genoeg tijd voor een extra klimslag. Nee, maar hier dan een stuk naar achter. Hij gaat super jocht en is samen bovenin. Wij wachten je nou even de afstand af. Wils op de senioren de nummer 1 in de wedstrijd zit. Freek Kramer. En dit liep het heel goed te gaan van Freek. Gaat dit dan richting de 20 meter? Oh! Oh, wat schande Nee, dat er nee, nog een nee. eind uit koers gaat. Oh, weer dit er jocht Ja. rest, Hannes dan. Hè? Ja, dat zul je zelf ook wel denken. Hey, de vorige keer hier ik leeuw nieuwtje 60 haast boeten de sector. Ja, nou, dit zal ik een heel aan En dit wijzen. is ik haast op een ronde. Hè? Oh, wat een echte. Die man is in vorm, hè? Ja, Gelukkig weer, want hij Ja. had dus even dat dip gaan op een training, maar hij is er behoorlijk omheen. Als dat zo is. hij is samen bovenin en ja, dat liep erop. Lid zien farm Sjen en ja. Ja, ik kon net helemaal op maatje weer omdat er nog naar links ging, want daar zitten we er te vier van al. Ja, maar maar een zitten er scheef op, hè? Dus dat is Spectaculaire sprong hij komt te Sjen, ook al is het scheef. Ik ben ook wel benieuwd naar de afstand trouwens. Ja, maar uw internet is nog net up-to-date. Nou, we kunnen wel zeggen dat Michiel Zielstra hem inderdaad verbeterd bij de junioren. Nieuwtje 56 is zijn eerste van het seizoen en hij verstevigt ook zijn nummer 1 positie bij de junioren. Dus dan had Germ Terpstra de finale nodig, had Ja. hij inderdaad ongeslagen bleef wel. Ja, dit vertraagt de wedstrijd al wel wat, want het netsysteem docht nog net precies wat het dwaan mat. Nou. Daar staan we alle keer wat op de wacht zien. Bij de Famke vrouw is het in ieder geval Inger Haanstra kleer. Dus wij eerst naar de juniorenskons van het Timo van de Knaap. En Timo maakt het echt weer wederom een hele goede sprong. Hier dan klimslag Bieken, dat is misschien een betere keuze geweest. Maar hey, hij had al een topafstand deel zetten met 18,29. Stier op dit Ja, en moment. Freek Kramer, dus haast boeten de sect dan jongetje 58, hè? Nou, daarom. Look dat is er achterop.
Ja, en is daar mij alsnog verder als de rest van de senioren. Hè? Hij ging haast 100 meter uit koers. Ja. En dan kan ze uitrekenen dat het oosten richting 2065 gaat weer. En Maar goed. Inger Haanstra, die maakt het wel haar beste afstand van de dag. Ze krijgt wierd en daarvoor nog een keer 12 meter lopen. Tredje, Tredje, 24. 24. Oh Ja. ja. Ja, goed. Dat is gewoon zuid. Ja. En Sietse, die klapt er heel raar in. Die staat door de baten. Ja, en dat krijg je dus met wien in de regen en extra snelheid. Het is jammer dat we hier geen dat we net even waarom kennen zien, want dit boek wel even waarom zien. Ja, hij staat nog steeds rijden met die 18 zo'n jongens. Ja. Maar Ik weet het, stapte er doorheen of Nou ja, een van beide, maar ik ik denk het wel. denk het echt haast. We zijn er net zo vier dat we de slow-mo gaan. Nee. Kost een procent. Nou ja, misschien vervalt het hier. Maar dit hier wel krijgt een moment Ja. best om even waarom te zien. Nou ja, hij rent in Ken ieder op geval. YouTube wel. Ja. Dan maak ik de telefoon er even naast staan. Nou, dat is wel. Tredje Nou ja. 74 voor Inger Haanstra. En dat betekent dat zij hier eindigt op het maximaal op het vierde plak. Dus in ieder geval ziet ze weg gewoon erin. Kreupel net raar, is misschien nog een beetje schrokken. Alleen ja, dat is hem ook wel eens vaker gebeurd. Dus hij weet wat er onpassen maalt. Maar ja. Dus Maar nogmaals even voor de meesten thuis, als je denkt van goh, ik wil even wat waarom zien. Op Ja. YouTube kun je onmiddellijk waarom scrollen. Want de Xavier heeft de techniek al. En dan kun je op je gemakje die sprong even waarom zien. Dus Tje. er een protocol broek van maken. Ja, dit ligt echt weer een hele goeie te worden. Ketelaar. Maak het zijn beste sprong denk ik van de dag, of net? Nou, van Joert al. Ja. Maar hij geeft wel een heel eind uit koers. En het tweede plak, ja, dan maak je toch al 1829 en dat had er in ieder geval net. Nee, dat klopt. Wil ze bij de vooral je nou Pieterik Westera kleerstje. Ze krijgt goed voor 4,36 en daarmee tweede. En zij had natuurlijk zien dat Femke Brouwer nog steeds nummer 1 staat en dat ik verbeterd had met 14,62. Dus wel mijn speelsgemak sprong ze het. Hè? Dat gang met 12 vingers in de neus. Ja, die Mooi komt jocht. er weer om. Dus we zullen zien dat dit beter is. Ja, nee, get te scheef, get werd te scheef. Dat is zonde. Maar groeit wel in het seizoen, want zij wordt eigenlijk per wedstrijd stadig gewoon wat beter. Ja. En dan komt ze weer wat in de vorm die ze verleden direct wel Ja. hier. Ja. Hier wordt een stroef begin. Ik word licht geblesseerd best, begrijp ik, maar ze komt er weer om. Ja, het is ook een beetje, wie Koen krijgt uitrekken je wat de afstand best wie had Freek Rjocht uit zou springen. Nou, ja. Pieterik trekt helemaal naar links springen, maar Pieterik springt ook naar links van de pols uit. Dus dat gaat eigenlijk dubbel op en dat meert dat systeem natuurlijk net. Ik denk dat die sprong van Freek Kramer eigenlijk wel verder wie dan 2064. En ja, dat is met Pieteriks extra. Als zij Rjocht gang wie dan kunnen ze zich echt Rjocht uitdrukken. Nou ja, misschien overal weer zo eerst naar Bouke. Bouke die gaat iets te scheef naar Rjochts. Een van de snelste klimmers, hè? Ja, dat wel. Hij had in verhouding de pols een beetje dichterbij, dus hij mat dat ik wil broeken. Ja. Ja, en had een PR van 20,99. Ja. 1 centimeter. Ja, waar zou de snelste klimmer wezen van dit peloton? Ik denk eigenlijk Germ. Nou, ik denk dat Bouke heel heeft gescoord. Ik denk het net. Ik denk dat Bouke had in verhouding lietsere slagen. Hij schoot ook. En Germ die maakte wel klappers, ja? Want die loopt zijn vlotten heel hoog op. Nou, dan maken we eens een keer in het meesklimmen. Ja, nou ja, Ken het meer, keer hij er ook al je pol. Maar eigenlijk zo'n digitale klok erop gaan. Dat is de bel die drukst. Of dat is last is dat er al automatisch bij erin. Wist je bij de Hendrik junioren. Jacob Krol. En dit liep het heel goed te gaan voor Hendrik Jacob. Hij gaat nou heel mooi jocht. En ik denk dat dit richting een persoonlijk record gaat, of net? Hij komt een beetje raar uit het zonbed. Oh nee, dat is het nog net. Zo'n 99 is zijn persoonlijk record. Maar dit is in ieder geval zijn beste sprong van de dag. Zeg in ieder geval technisch een stuk beter uit. Pieterik Westra noteerde nog 13,58.
Maar steert voorlopig dus maar 14:36 op de tweede plak bij de vrouwen. En Sietse Ketelaar noteerde toch een centimetersprongje nog, Santje Alve. En wat ken Femke Rispens? Want ja, die leidt nou treden. Maar weet dat Marije Rijtsma nog naar haar komt. Ja. Kan Ja, ze nou de Pols weer de punt krijgen? nee. En dan wordt het spannend verhaal. Want Marije Rijtsma die sprong correct al tredje 46. Dat is natuurlijk nog wel wat minder als die 14:22 van Femke. Maar Had ik een moet PR zeggen- van 15 meter zien. ja, en het en zegt dit er echt seizoen makkelijk al uit. 14:89. Het zegt er echt gewoon makkelijk uit hoe ze het sprong. Dus ja, waar wit. Rutger Haanstra op de seniorenskons. Ze krijgt goed voor Santje 32. Zijn tweede sprong werkt eigenlijk net zo goed. En dit leek het in ieder geval een stuk beter te gaan voor Rutger. Dit jit. Ja. Die meldt hem, denk ik, voor de finale. En dan is het nou de beurt aan Hendrik Jacob Krol, Wissen. Santje 80, hè? Santje 80, Surzon. Toch vierde, maar Ja. vlak maar bij zijn PR. Ja, Dus een prima Janne voor de man uit Heeg. Die zich voorlopig prima manifesteert in deze juniorengroep. en dan zien we bij de treddensprong van Wisse Broekstra dat er wietsprong had. Ik weet niet of dat een voorbode is, maar hij begint in ieder geval nou om zijn treddensprong. Een dribbel erin. Maar dit leek het in ieder geval beter dan wie het. nee. Maar nee, dit is net Wisse zijn wedstrijd. Het is jammer, want die eerste sprong lieken veelbelovend. Maar ja, zijn tweede en derde sprong kon hij net uitbouwen. En eindigde mij op nummer 6. De ontknoping bij de vrouwen. Waar gaat er mij naar de finale? Is het Marije of wordt het Femke? Marije zet nog even de pols Verbetert zichzelf dus. recht voor de skons. En daarmee dus tevens Hopma de volgende. Daar komt Marije mij de onderin. Onderin is goed. Klimt nooit makkelijk omhoog. En die pols gaat iets te snel. Maar Ja. ik denk wel Ja. dat ze zich meldt voor de finale. Cheers. We zijn Zo, het wat al. spannend. Dus is het al in haar tweede sprong dat ze in farm weer. En ik Meten is weten. Dit dat wordt even niks. dat het verder is dan 14:22. Zit Als erom. toen dat juist dat het baltje op dit moment op 14:62 leidt. Ja. Ja, wie zit Zo, er kijk. wie zit er scheef voor? Wilst de Mjetster nee scoort, dus ik weet net Tjen Waatse dat scoort. En dan zo Femke is goed. Kijk, uit de finale. Dit wordt spannend. 14:22. Ik heb nog melden dat in de topklasse senioren Rutger Haanstra nog 19:25 noteerde. Ja, nee, en Tevens die maakt het echt zijn laatste sprong, denk ik, van de dag. En Theus, mij die 18. Oh ja, 28. 20. Ja, hij zit nou gewoon in de finale, hè? Nou. Oh, ja, sorry. 80 nog. Ja. Ja, er zitten er misschien nog correct in. Het wordt spannend. Maar hij verbetert hem net in elk geval. Ja, Nou, wat en, komt er op het en scoren? Marije Rijtsma, 14:34. Dat is inderdaad Ja. verder als Femke Rispens. En dus geen Femke Rispens in de finale, maar Marije Rijtsma. Want Femke Brouwer die komt nog en die steert al eerste. Nou, dan gaan we het goed zien in ieder geval. Spannende groep, Joert. Ja, en zo dit wie nou wat ik eigenlijk correct bedoelde. Femke staat gewoon op nummer 1. Dus ze had, omdat ze als laatste mei is dit eigenlijk al haar eerste finale sprong. Ja, Dus bonus, ze had hè? een bonussprong zoek haar ze. Alleen nog ja, deze telt won mij voor de finale, of voor het klassement. Dus zien of ze het nog uit kan bouwen. 14:52, 14:62, nou. En eigenlijk, die vrouwen die moeten toch richting 15, 16 meter kennen, hè? Ja, dat klopt. Nou, dat ken ze ik wel. Ik zou het nou ook wel gebeuren, maar ze moet even iets meer tijd hebben. Net op naar de Bronsman uit nou dus inderdaad. Dus wij zorgen dat naar te zien polstok echt leerzet. Nou, daar komen we straks even. Daar gaan we straks even naar we show. Eerst even of Femke zich nog verbetert.
Klom ze krijgt tot het einde van zo'n wedro. Hopelijk had ze nou iets meer tijd. En dit liep het heel goed te gaan voor haar. Dit gaat richting de 15 meter, of net? Ja, weer een verbetering. Wat een serie. Femke is in vorm. Het is een mooie serie daar, ja? Ja, ja. En alsnog gaat het snel, hè? Ja. Er zit nog volle meer in. Ja, ik denk dat dit al 15 meter bijna is. Ja, 1480. Nou, wie er het zei. Op de eerste scores van u zien we in ieder geval de sprong van Nart Bronsma. Of tenminste, zien we dat ook leerst zit. Ja, steert verder, hè, met je 9 meter. Ja, ze krijgt toen, zegt dat de loper insprong er technisch goed uit. Althans, hij hier de pols in één keer lekker vast. Hij visualiseert het nou nog eens even een keer vastpakken en in één keer omhoog. Alleen ja, had je dat in één keer goed door en dan squasht die pols weer om. En ja, dan kan er dus iets minder vier als zijn eerste sprong. Ja, de zinnebril net ook. Had de zinnebril, oh ja, die zal nog weer wijzen. Of de zin is al wat fjot, dat ken ik. In ieder geval, zijn loop insprong is nog goed. Hij draait er een beetje omheen, maar deze leek het heel goed te gaan. Nou. Alleen nog, nee. Hij gaat naar links, hij gaat naar rechts. En Zonde. daar baalt ervan. Het lieken even Ja. mooi. Hij zit al te denken, ja. Frustratie alom. Maar het dierbriek. Ja, het liep het er wel op als ik zou naar degene show die de pols weer omhelpt. Pieter Haastera in dit geval. Dat de zinnen nou wel wat voet is op de seniorenschools. Dat hij krijgt wat achterdoet. Dus dat de zinnenbril net meer nodig is. Ja, nog één sprong. Jan Teren Nauta. Jan Teren, ja, die zit op dit moment zesde. Dus die kan nog iets verhoren in het rietje. En ja, degene die op een web zit is dan denk De ik... man met de pleisters. Fijke Stellingwerf. Ja, 1844, denk ik. ja. Dat zou verrassend wezen. We beginnen het zien. Ontmoet daar Jan Teren goed voor 1683 en 18 meter zandje. Wie houden zijn insprong even in de gaten, Freek? Op de t-shirt er ik bij zit of naar. Ja. Maranja Rijtsma, Pieter X. Westra en Femke Brouwer zijn het onderlijn. Op de middelste stongs, jongens Rieber Seerstra, Martijn Suddesma en Sietse Lefferts. Daarachterom Timo, Germ en Michiel, wat betreft de junioren. Jan Teren Nauta. En Marius, dus nog even in de bus gekomen. Van Vierlia Vereniging Driels. Zitburg Wenachtig in Abergeer. Dat is Verlina wel aardig wedstrijden won. Ik als stapklosser. Maar ja, mijn Burg had er wat minder tijd om te trainen. Zo, dit ligt beter. Alleen nog, Oeh. dan zit die pols te vier. En ja, diegene die dan weet dat er gelijk in zijn eerste finale sprong meidje, dat is natuurlijk Fijke. En ja, die zal daar zijn sprong gelijk prepareren. Wie ging gelijk terug naar de finale? Want we zijn een beetje letter. En dat had alles te krijgen natuurlijk dat het zombed even een keer extra Ja. vreesd is. En ja, wat ligt op onhoud omdat de techniek het u wel eens een beetje in de steek liet. Maar het waar is mooi. En we zitten nog vlak bij de langste Ja. dij, dus wie doet je wat? Zijn we in Friesland. Nou, knap van Fijke Stellingwerf. Ja. De man uit Kouden, want ja, eerst met de kopje in de pols onrammen. Ja. Pleisterkop tegen en dan finalist worden. Dat, Ja. dat vind ik knap. Tot Frederik Kramers 20 meter 46. Rieber Seelstra wint natuurlijk los bij de finale. En daar met de Sietse Lefferts afstand voorbij 18. En daar begint gelijk de finale. Maar ze zijn hier eens. Nee, Riemer je te scheef. Hij doet het aardig eindje uit de richting. Maar ja, de munt natuurlijk. Ja, en de bal zit weer al even op het goede plak, de lijn. En zal het baltje bij de varkens nog even bij de 14 deellijn, want daar het Sanne Boustra natuurlijk het Oostland Belsen. En daar kan Noah de Boer zich op richting nemen. Heel knap. Tot ritje trein. Nou ja. We kunnen helemaal in de richting. Verwacht je eigenlijk nog wat afstand, Hannes? Ik hoop het. Het is We nog hadden inderdaad van een de, beetje... van de meesten dan net het achterste van de tongen, jongen. Nee, dat klopt. Hè? En
Nou ja, onder kansen en ontwaken dit lezen. Nee. Misschien ben ik wel een beetje verwend met die sprong van Germ. Hè. Je verwacht zeker liek dat het wel een dikke 20 zal worden. Maar ja, de afstand die er nog staan ben ik gewoon supergoed. Dus jongen, eerst Fijke Stellingwerf. Deze pols zit te 4. Ja. En daar terug schakelen we gelijk naar de sprong van Noah de Boer. Ja. Ja, deze pols zit te 4. Dat is schande, maar ze valt hem aan en ze weegt het wel. Ja. Maar het is correct te 4. Ja. Ze had nog een sprong. Ja, zie je samen boven. Hè? Een krachtige loopinsprong. Explosief. Mooi om te zien. Ja. Alleen nog, ja, dan is er zo snel boven dat er ook, ja, dat is er wat te 4 stier. Nee hoor, nou dan nog maar 20 meter sprong. Freek Kramer, 2036. Dus dat valt me eigenlijk een beetje Ja, op. klopt. Ja, want in de breedte is het bij de senioren in ieder geval een beetje te zien vond. Ja, hè, en dan weet ik Qua wel hoe de jongetjes, jongetjes ja, sprong. maar Maar ja, dat is wel mooi. het is net het vuurwerk waar we op hoopten. Nee. Nee. Ze komt erin Zielstra nog tot 24-33. Nou, Martijn Sudersma, Kalmer Pomp, springt voor de afdeling Boetenpost. Thuiswedstrijd dus. Ja, die zou je toch wel een beetje druk op lezen kennen. Dit leek het een hele goede sprong te worden. Ja. Ja, Hegen erin, maar gaat nog wat Ja. van de vlugge kant. correct oer het lijntje. Verbetert hem al. Had het Weer door de publiek zandje. mij dan. Ja. Maar kan Sietse Lefferts nog net bedriegen. Straks nog een poging. Dan ben ik nog even verder. Klim zo wat uit de handen bij. Wil sommige vrouwen alleen maar uit de voeten bij klimmen. Dat Martijn het haast alleen maar uit de handen. Nou, Sietse wie zou Bokma. nee, iemand die dat Die de topklasse. een van de Sietse betere Bokma. klimmers. Ja, Die niet krijgt zijn rare oer de batten heen stapte en Sanne onder donderde. ja, ben benieuwd of er de loop onpast had. Ziet ze kennen de harder het gewoon zijn en dan rent de over gewoon goed. Maar wie Ja, in het nogmaals, zijn. hij won de laatste 2 wedstrijden. Ja, hij Dus, wie in vorm. Hij is wel normaal Ah, gesproken misschien- de man in vorm. Misschien is dat het juist. Komt nou, komt op zich. Zich onder. Ja, maar hij hier nog Hij jeder. staat er net over de bal. Nee, hij hier nog jeder oer. Hè? Maar goed, ja, zie het maar. Niet lekker, want dat Nee. zijn alle keer weer vragen en twijfels die je oproepen en denken wat toch nog fout. Ja, wils wij hier zullen we dat Nienke Klein, wanneer naar de andere kant komt, ze krijgt goed voor 4 meter halve. En verbetert haar nou net. Bij de jongens had Martijn Sudersma een idee wat verbeteren. 1690 nou, haast centimeter. Maar ja, daar is de te klapje aanstand op dit moment in handen van Sietse Lefferts. De man op de toekomst met 1841. En die steert dadelijk klaar voor zijn eerste finale sprong. Ja, die Ja. man ben wel eergevoelig, hè. Dus de kansrecords en dat soort dingen, dat, Ja, ik dat denk is het ook. natuurlijk wel lekker om Maar ja. dat oer te nemen. Hij shot natuurlijk zijn eigen baltje, dat blauwe baltje, 1840. Maar het is voor het eerst dit jaar dat gele baltje echt relatief dichtbij voor hem lijkt. Dat is dat baltje nou van Miguel Zielstra. Dus misschien richt er hem daar ook wel op. Hè? Het lijkt net eerst een 4 al. Oh ja, die leidt op Jantje 57. Jawel, maar ja, het was een keer een meter verder sprong dit jaar. Dus Eén keer, ja. het is overal klimslag extra. Nee, dat scheelde heel weinig. Maar Daar weer er haast. daar weer haast. Het ideale Hij is er punt. samen boven. Maar inderdaad, was Zeist, hij springt net zomaar 20. Nee. Een jongetje heel. Alleen nog, als het een mooi richtpunt wordt haar, dan leidt er een baltje in het zonbed, zeg maar. Hier qua persoonlijk record een hele Jantje meter oer. Ja. Ja, sommige aan. 60, nee, één keer naar 2048. Absurd. Ja. Dat is 81 bis per jaar op. Ja, mooi. Onvoorstelbaar. Nou, Bronsma. Had je er echt wel eens won, maar een dikke 20 meter. ja. Inderdaad, nou dit keer weer zonder bril, we zijn het correct al. Ze krijgt gelijk het eerst goed te gaan, toen ging er wat naar links, toen ging er wat naar rechts en uiteindelijk ging er toch te scheef. Nou, we gaan zien wat er nog, of hier nog een ongeval kent van op die 2036 van Freek Kramer.
Nog wel even verder in. Neemt de tijd. Visualiseert de insprong. Dus wij Ja. zorgen dat in ieder geval hier bij de Sanne Famke Boustra. Sanne Boustra hier heel aan gaat. Ja! Ja, ja, ze springt hier verder. Dan, Die gaat naar 14 ja, dit. Nat Nou, Brandsma. Bij de topklasse. ja, dat is hem naar. Toe maar jongen. Ja, die gaat heel vier. Nee. Het lieke verder te gaan. Dikke jongetje, maar geen 20 Een denk ik. verbetering, maar hij had nog een poging. In ieder geval een mooie beginsprong van Nart. Ik wat zwier, hè? Ja. Het eigen zwier. Het is net zo. Maar die Sanne Boustra, hey, die springt hier verder volgens mij als Femke, of nee? Die springt lekker via de vrouw in. Dit liep erop. We gaan zien wat er op het scoreformulier komt. 4 kilometer 83. Ja. De eerste. 14:83. Nee, persoonlijk record. En wij zorgen hier bij de junioren Timo dat van Timo de van de Knaap. Knaap echt heel hoog komt. Maar die Pols gaat tussengeef. Maar die Sanne Boustra, 14:83. Nou, dat werd een hele kluif voor 0 en 9 om daar om voorbij te gaan. Dit is de eerste van de hele jongen. Ja, Bij de vrouw. En naar Bronsma rukt op naar het plak. 0 meter 56. Nou, jongetje 56 van Nat Brandsma is in elk geval een verbetering. 3-2. Daarmee komt hij voor eerst op het tweede plak staan. ja. En is daarmee volgens mij wel tevreden. Alleen nog, ja, Wolle natuurlijk nog een schepje bovenop dwan. Maar technisch gezegd het er al een stuk beter uit. Mooi rond daarbij van Nou, het bouwt wel wat op inderdaad. Rutger Haanstra, Shuttledek. Marije Rijksma. Nou, dan hebben we vooral op de vrouwen scoren ze aardig wat persoonlijke records. En hier komt Marije. Ja, maar Rijtsma die springt net geweldig in, maar ja, herstelt zich dan toch. Alleen nog, ja, dit klim moest wat te zwieren. Even wat te langzaam op gang gaan, maar ze schrikt er zelf ook een beetje van. Nee, net haar beste, maar toch nog droeg naar de andere kant. Wie joggen eerst naar Rutger Haanstra met zijn eerste finale sprong. Ja, stier tweede, mijn jongetje 25, maar is nou correct gepasseerd terug naar het Brandsma. Ja, Gerrit Terstra die ondertussen ook de stok zet. Vorige wedstrijd hier in Boedenpost zit er eigenlijk net in de finale, maar water alsnog dan hekken en wonder. En maar wat kan Rutger Haanstra? Ja, nee. Nee, die gaat uit koers. Nee. Klimt even à la Siebert Jalma Ja. van vroeger. Ja. Brengt us gauw bij Gerrit Terpstra, want ja, dat is natuurlijk de man waar we mij ergens ogen naar zien zullen. Wat denk je, Freek? Wat dat Hij kan verder. Ja, en hij is maar en doet hij weet er nog het? bij de stok staan, maar dus het mag er een keer uitkomen. Dus dat denk je dat er een no heen gaat. Dat zou mij net verbazen. Ik wil een ja of een nee, Freek. Ik denk het wel, maar ik weet niet dat het nou door de Nee, lijst is. oké. Ja, oké. Nou, we gaan het zien. Maar ik denk dat het voordeel doet. De eerste loopinsprong is fantastisch. Get is hoe de derde punt. Get is hoe de derde punt. Ja, ja. Daar gaat er. on. Ho, En ja, daar zak kennen we Gerrit Terpstra. ho. Nog wel wat uit koers. De vraag is, ben ik binnen de sector of net? En wij zetten de stokbel. Oeh, de tien naar achteren. Ja. Dat kost het meters. Wij hebben het hem een keer in Burgum van, hè, dat er automatisch nog snel even achteruit stapte. Beetje rechter van nee, dan is het klaar. Maar goed, hij pakt hem toch wel gelijk. Ik ben ook benieuwd wat dit rucht uit wie je west. Zullen we straks even checken? Want dit kost het hem centimeters, ja? Wat denk je dat even naar het baltje zien? Hoe voel je hoe dit nou wezen? Ja. Ik denk al De 20. eerste wie een jongetje 56, dus ik ging ervan uit dat dit al wel Ik denk die dat line leidt op Santje. Dus ik ging uit van toch wel Ja, richting 20 Ik meter. denk maar, een dikke 20. Heet het er of net? Ja. en dat Nou. hier een steek verder wijzen kent. Dat het jen wat inloopt neer. Nou, bij de vrouwen.
Pieter X. Westra. Ja, Pieter X maakt het echt weer een goede sprong, maar... Een goede serie die deel. is Ja, echt Berm. goed bezig. En dan ben we benijd naar de afstand van Germ. Maar hier is het Gliek, Freek. Hij... Nog even te twijfelen. Maar Gerrit Terpstra springt in gewoon 20 meter 43. Haha, 20, 43. En dat bij de voet een eind achteruit. Ja, en, Ja, qua hechten. ja, maar En als dat rugwest weer. wat dat rucht het Komt zo gewoon in. wel richting 21 meter, hè? Dat is een heel eind. 20, 43. En dat zult Freek Kramer eigenlijk die no on de beurt is. En dit gaat iets te snel voor Freek. 20, 43. En stiert op dit moment voor de 6e keer in Jochen wedstrijden op nummer 1 Overal. overal. Dan is het geen afval meer, hè? Nee, dat 1 keer gebeurt of 2 keer dan... maar 6 van de Jochen is een heel soort. Dat is wel een hele protte. Ja. Ik bedoel, doe hartstikke een heel goed seizoen draait als junior, toch? Ja, klopt. Maar volgens mij zit ik op 6 of zo een heel seizoen. Hè? Geen, En de zilveren pols. En de zilveren pols, ja. En dat is in feite hoort maar 1 keer verder zit erin, hè? Die daar. Ja, nou, ik ben nog wel PME, ja. En Michiel Nou. Silstra. Die had de Oeh. pols wel op de goede plak, maar draait er wat omheen. Ja, die maakt nog een PR springen. Ja, die mat onder de bak. Hè, die, Wils wij nog even wachten op totdat de afstand van Germ op uw scherm komt. Dat Ja. we kunnen berekenen hoeveel er zo springen als de ruggang weer met die sprong. Maar dat het een hele meter verder is, dat daar kunnen we wel van gaan. Je had er niks om, maar het is vooral leuk voor de statistieken. Even een beetje wat oud. Nou, voor mij hebben we nog... Nee, voor mij ben we wel weer roen. En dan kunnen we in ieder geval zeggen dat Germ Terpstra... Femke Brouwer is nog. Femke maakt nog. Oh, ja. En als Femke Brouwer West is, dan hebben we alle finalisten 1 keer in actie zien en gaan we naar de allesbeslissende laatste finale ronde. Op een jongen dat het veeljaar eindelijk weer eens is, zat het wezen maat. Heerlijk temperatuur, we kunnen nog 10 boeten zitten. Laat het de opmaat wezen voor een mooie sportzimmer die er komt. Femke Brouwer in een mooie opbouw. 1452, 1462, 1474. Nou, het zou mooi wezen als ze nou richting de 1515 heel keer. Je had toch zien dat er een vlamka voorbij springt. Ja, En dat is hetzelfde als een junior en senior voorbij springt. Dat is 1483 van Sanne Bouwster. Ja, dat zal toch even een beetje motiveren om in ieder geval verder te springen. En dit liep het heel goed te gaan voor Femke. Get side. Nee. Dat is jammer. Dat is heel jammer. Ze had nog in je poging straks. Nou, dan weten we het al helemaal vergeten. Maar die sprong van Germ Terpstra is inderdaad 2 centimeter verder als het oude schaatsrecord Ja, van Age Hulder. kerstnijgen. En dan had er weer een schaatsrecord in de boeze. Hij regent ze onelijk Ja. hoor. Oh, dit is niks. En dan moet je toch direct die sprong halen, hè? Ja, hier is het leek. Ja. Hij kleurde bij ons op het scherm green. Dan betekent dat we een nice schaatsrecord hebben. Ja. Kunnen we dat nog Fantastisch, even hè? zien? Wat? Kunnen we dat nog zien? Vier het zo wijzen. Maar die springt inderdaad een scorerecord. Dat stond op aangehulpen 2041. Dat liep je het al je zijn inderdaad op 1 augustus 2014. En Gerrit Terpstra niet aan de... Nou, het zie je hier dus een nice schaatsrecord hier in Boetenpost. Maar het wil je ook gewoon even net. Dus we gaan gewoon matig hiervoor. En dan... Fijke Stellingwerf. Van zijn laatste Ja. finale sprong. Fijke Stellingwerf. Nee. Ken waarom zien toch op een bijzondere wedstrijd. Ja. Kopstoot erbij. Pleisters op een holle. Vervolgens finalist. En die had hem dus prima manifesteerd hier in Boetenpost. Ja. Femke Brouwer kwam nog... Nou. Riemer Sielstra bij de jongens. Ken die nog wat voor je in die Heeg stand? opzij te coachen. Ja. Klimmen kenner wel. Merkt het gelijk al.
te scheef. Mij tevreden wezen, want hij had hem toch weer in die top 3 nestelen in die jongensgroep als debutant. Dus toch goede zaken. Maar ja, voor de haarprijs, daar is het nog net helemaal veergenaal voor. Maar dat komt nog wel. Die groeit wel terug. Nou, degene die krijgt al samen bovenin, zie je het wie nou de boer. Alleen nog die pols gang net over het derde punt. En zij had zien dat Sanne Boustra haar leidende positie versterkt had tot 1483. Dus je weet wat ze wel had. Ja, want ja, ze had natuurlijk wel een persoonlijk record gewonnen van 15-24. Dus Ja. in potentie ken het. Alleen nog is dit seizoen volgens mij nog net verder kamers 1456. Dus ze moet wel een seizoensrecord voor haarzelf springen. Maar goed, het moet een keer. En we zijn nog heel bij juni. Dus het mij nou op zich wel komen. Maar wie in het zien. Het is in ieder geval een mooie jongen om via te springen. Mij haar honger in. Nou de boer. Had ze maar de, ja, Nou daar terugklimmen. gaat ze. Nee. Te rap. En als de just hoe snel ze die eerste slag had, dan verbaast het je hoe snel hij pols naar je derde punt valt. Want daar had ze amper tijd om nog terug te klimmen. En dat is jammer, want ja, het wie wel voor de wedstrijd mooi was als zij Sanne Brouwer nog... wedstrijd won. Ja, ze doet het super. Dus ze was wel degelijk bij de favoriet. Zeker, ja. Maar je hoort even net. Nee, nou op de fieste schons, zullen we nou Sietse Bok maar klaarstaan. Ja. Eigenlijk een nieuwere wedstrijd voor Sietse. Inge Springt eromheen. het best in de max-klasse, hè? Ja, nou had er hem wel beter. nee. Alleen nog, ja. Hij komt op zich wel redelijk uit met zijn loopinsprong. Alleen nog, ja, er zit te weinig power in om die pols oer de derde punt te sturen. En ziet ze het voor de tweede keer weer. Nou, dan zien we nog een andere thuisfavoriet. Rijn Zuidersma. En deze pols die gaat net terug. Het leek even goed te gaan, maar die Zonde. valt te snel wie het. Net oer het derde punt. Maar dan hecht hij er al. Ja. Ja, nou gaat het hut. Nog een paar sprongen om de ranglist nog trommelkwart te hukselen. Ian die in ieder geval weet dat er een nummer 1 is volgens mij Sietse Lefferts. Ja. Daar kan het ene maar inhalen, dus die pakt weer een dijtitel. 1841. En hoe volste is dat van Dioner? Wint sowieso maar 18 meter 41. Sietse Leffers won ik al 6 van de voorgaande wedstrijden. Ah, ik doe dat super. Dus die... dat is ook een fenomeen. Ja, ja. Oeh. Nee. Maar Nienke wel Klein. een heerlijke wedstrijd van haar, want zij liept hier een nieuw persoonlijk record, 14 alve en pakt een keurige zilveren medaille hier. Ja. Nou, degene die nog naar mijn idee nog echt een goal kan winnen in naar die 20, nou ja, 36 van Freya Kramer is Nart natuurlijk. Maar ja, een mooie opbouw, 2056 in zijn eerste finale sprong. Maar ja, het moet alweer even kloppen. Als er iemand is die zich maar een sprong kan kopiëren, dan is het vaak Nart wel. Dus we zorgen naar Sietse Lefferts. Die weet dus dat er de dijtitel al te pakken Ja. had in Boetenpost. Maar ik denk dat Nart Brandsma eerst even springen zal. Ja. Inzien. Hij verbetert hem niet correct. Naar 1956 zit dus tweede. Ja. Maar ja. Hij wil graag er wat bij gaan. Want ja, hij is nog altijd de Fries recordhouder. 2168. Maar dat is alweer 4 jaar leeft. Zo is het ook weer. Ja, Nart Bronsma, mij daar maar in. Shot er goed uit, insprong is nooit goed. En dan zit die pols goed voor Nart, krijgt er hem nog. Nee, Zonde. Hij jammer. zie het wel. De farm komt er onhek het idee van Nart. Maar ja, hij mist even een peersprong. Sietse Lefferts. Kan die nog wat onder de
Kampioen Ja, van dat het is hem, hekje. Sietse. Dat is hem. Sietse Nee. Nee. Het zit er Maar hij wint aan. wel in Boetenpost. Ja. Bij 8 meter 41 en Super. pakt zijn zonder dijtitel. En dan Sanne zet Boustra. Sanne Boustra even die controleert of de pols echt verschoten is. Terwijl de pols verzit ze. Ze zetten er even met je jongens zodat er op het goede plak zit. Natuurlijk is... Die lengte is mijn tredje 25, hè? Ja, We springen de jonkjes mee, hè, nou, Ja. op Sint-Wullig. Dus ja, als je die bent, hel je dan rijdt je ja. de baten naast je. Ja, die dan- lengtes. Dan kan ik opmaken dat Sanne denk ik de kampioen van de dag is met 14,83. En komt er nog wat bij? Dat is de vraag. Dit leek het heel goed te gaan voor Sanne Boustra. Wordt het nog 15 meter? Nee. Zij bloot op 14,83 staan en wint hem hij deze wedstrijd. Ja, winst bij een PR en dan heb je het altijd goed in. Ja. Dan heb je mijn jocht die Friese trui op mijn schouders. Nou, dan kunnen we dus nou eigenlijk een beetje opmaatje voor de ontknoping bij de senioren. Want ja, er is nog één kandidaat die Freek Kramer van zijn titel al kan halen. Dat is Rutger Haanstra. Wilst er nog bij de junioren beginnen met Timo van der Knaap. Timo mag natuurlijk wel een heel eind springen, maar we zullen het zien. Ziet, krijgt ook lekker in de pols. Dus dit plakje leidt een bol. Zien hoe deze sprong van Timo gaat. Timo, het is een tak echt op het goede plak. En dit is nee, hij gaat te scheef. Komt wel bovenin. Echt een goede klimmer, hè? Ja. En stond helemaal inderdaad te rennen. Ja, die had toch echt een PR van 1870. Dus hoor hem in de gaten. Maar hij eindigt hier in het geweld in Boetenpost op het derde plak. Nou, we zullen zien wat Rutger Haanstra doet. Laatste twee sprong. Camera krijgt te vlak in. Of in ieder geval hier te weinig controle over die eerste slagen. Met de pols te snel over dit punt gang. Wordt het Freek of wordt het Rutger? De winst gaat in ieder geval naar het Heidenskip. Marije Rijtsma, bij de vrouwje. Ja, Marije. Marije Rijtsma. Nee, get nou wat te scheef. Nou, En dat betekent dat Marije treden blijft bij de vrouwje. Rutger. Maar nog een onval. Hij stiert nou treden en hij Nee. blijft treden, want het wordt hem juwt net meer. 1925 betekent dat Rutger Haanstra van het Heidenskip als treden eindigt in Boetenpost. En dan is hij derde kampioen bekend. ja. 20 meter zo ongeveer. Want dan is het weer Freek Kramer. Kijk als de vorige wedstrijd in Boetenpost. Die hier in elk geval wint. Alleen nog, de afstand is nog onbekend. Want ik denk dat hij ook nog wel wat wil, hè? Ja. En op middelste score zien we echt dat Germ Terpstra zijn pols kleermaakt voor zijn laatste finale sprong. Na hem mij natuurlijk Michiel Zielstra nog springen. Dus Dat er ja, nou eens terug gaat. altijd nog eens rug gaat, ja. Zijn mem komt hier al voor u zitten met de camera. Die had misschien wel een voorgevoel. Misschien voor de tweede keer dat hij hier een Nijfries record wat weet. Nou ja. Had Je hij, bent aan het eerste jaar wijs en had had hij- het wel vlak even brutsen. ja, nou ja, als hij bovenin komt en hij gaat nou rjocht. Ik bedoel, als je hier op deze locatie 43 boetensector springen. En je, of eigenlijk op de sector. Zo 40 jaar nooit sprang er aan junior. Nee. Nou, dan ga je een heel eind die kant op. Hij loopt mooi hingen hier. Dus Ik denk dat het bewaard is voor de feestweekenwedstrijd. ja, Ja. ja, we gaan het zien.
De onderin. Mama weet. Nee. Kerm. Het Woltegraag. is eens. Ja, maar leven we wel wijzen. 20-43. Hij flikt het toch nog. Nice kansrecord Germ Terpstra en zijn njogende winst op Riegen. Ja, nou Een nog. fenomeen. We maken het nog zien, want Michiel is natuurlijk nog. Maar Ja, ja, ik je wil weet, ook wel in wonderen, maar het nou is goed. een heel eind. Het zoeken. Wat is Michiel zijn PR eigenlijk? Michiel zijn PR Die zit is... ook al op 20, toch? Nee, Njontje... Ja? Wat dat sprong er toen op het NK varieerd, toch? Ja, dat is Njontje Njontje 40. 89. Oh, Njontje. Ja, klopt. Dan is 20-40 een heel eind, ja. Maar dat kan wel. Ja, klopt. Maar, ja. Oké, ja, klopt. Nou, Eerst Freek Kramer. eerst Freek Kramer. Ik zou zeggen de ontknoping, maar is het Nou een ja. junior die maar de winst get of wordt het toch Freek Kramer? 2036 om 2043. Het scheelt wel een paar centimeter, maar Het scheelt maar een paar centimeter. Ja. het is wel in het voordeel van Germ nog. Ja. Maar het zal hem goed doen. Eerst Pieterik eerst Westra. Pieteriks. En ja, dit liep het echt wel goed, maar deze pols gaat vol te scheef voor Pieteriks. Die verbeteren haar krijgt nog tot 1450. En dat is ik haar beste van het seizoen. Freek Kramer. Laatste finale sprong. Jammer Freek. Krijgt er niks meer bij, maar wint vol weer in Boetenpost. Ja. Alleen nog het bloed 2036. En dat is toch een paar centimeter achter Germ Terpstra, Ja. de junior. En zo zie je toch dat volgens mij Sanne Bouwhuis, Boustra, Germ Terpstra, Freek Kraan, alle jaar het leidershirt ondergaan en alle jaar het presteren. Alleen nog bij de dames is het volgens mij... Nee, want Femke Rispers zit net in de finale. Nee, precies, daar is het net zo. Nou, het zou in ieder geval mooi zijn voor Michiel dat er nog een, misschien een nieuw persoonlijk record. Jouw Friese trui, ziet ze levert zeg nog. Ja, Alleen nog Femke net. nee. En dan zei dat klassement toch ik wel iets over het gemiddelde, hè? Ja. Nou, Michiel Zielstra. Wel zien fieste van het hele seizoen tot nog, Ja, hè? hij Jongetje shot 56. er technisch ook goed uit. Ja, er zit nog wel wat in. Dit die shot er nog wel een heel keer goed uit. recht Alleen dat onder deze misschien? pols zit correct te vier, maar show hoe snel het hierboven is. Maar hij maakt er een mooie wedstrijd Ja, van hier in Boetenpost. Michiel Zielstra, Jongetje 56. Heel mooi, tweede plak. Het is Ja, echt wel de wat, kan maar hè? in de beste Ja. wijze. En dat is toch mijn kop en schouders Germ Terpstra. 2043, een scoresrecord, een juniorenrecord hier op. En ik overal de fieste. En er staat, nou we kennen halen, Ja, er zit geen maat op. vullen. Er staat nog steeds geen maat op Germ Terpstra. Nee. En dat is Nou, knap. De laatste sprong van deze mooie Simmerjonen. Dat maakt het nog Femke Brouwer. Die eigenlijk 3 topsprongen maken had Joet. Kwam tot 1474 en stiet hij mij inderdaad op nummer 1. Ja, een topserie had ze Ja. wel zet. Ja, al je Maar het varren. zal gaat toch een beetje sterker dat er een 50 sprong had. Ah, ze had nog in je poging, dus ja, Nou ja. 1483, 1474. En dat is natuurlijk wel aardig dat de jeugd gewoon echt Ja. onder gevestigd orde rammelt. Ja. Want dat maakt de competitie natuurlijk alleen maar interessanter. Ja, En hoe lekker springt het dat je al weet dat je winnaar bent? precies. Ja, dat is een Dat stuk, is vaak toch wel lekker. stuk ontspannender. Dus Er hoeft niks meer. Nee. En alles mag. Het sluitstuk van de Jonne in Boetenpost. Femke Brouwer, met een fantastische serie. Maar ken zij ik overal de eerste worden? Femke Brouwer, ken er nou wat bij? En Ja! Nou, Dit gaat verder, hè? nou, ik denk het al. Ik denk dat dit Zit er richting de 15 gaat, ja? Wij wachten nog even de afstand aan. Maar jou had een groot applaus. Femke Brouwer wint bij de finale. Ze wint sowieso, maar wat komt er op het bord? Ik denk dat dit wel... Nou, wat een serie had ze sprong, Joet. 1452, 1462, 1474. De eerste finale sprong, wie even een misser, 12-15. Maar ze herstelt zich dubbel en dwars met deze laatste finale sprong.
Ik denk dat dit richting de 1490, misschien 15 wordt, maar... 14 meter 90, ja. Zo'n centimeter is verder. 14,90 meter. En daarmee komen we aan de einde van een mooie veeljaarbion. Maar echt simmerwaar. Een schitterend scoresrecord bij de junioren. 20 meter 43. Verskaten persoonlijke records. En mooie winnaars. Haast alle Friese truien dit hier de haarprijs pakken. Wij sjoggen jou heel graag weer bij uw volgende livestream. En dat wordt echt in om van te smikkelen. Want dat wordt de eerlijkse twakamp in de Hollanders. 6 juli in Weensum. Mindjes om 12 uur. En daar sjoggen wij jou heel graag weer om aan het scherm. Van nou namens Hannes Kerjon en Freek Wijmer. Tegentank voor het harkje. Graag ont de volgende keer.